Goedemiddag en welkom vanuit Jennewoord. Welkom vanuit de Zonnemar, want daar lezen we nou. Want over een paar minuten dan starten we hier alweer mooi wedstrijd 3 van de SKS, het kampioenschap van 2024. Naast mij zit Age Veldboom. Age, welkom. Hartstikke leuk dat je weer bent. Doe kist dit wetter als geen oor. Komst van Jennewoord, dan ben je vaak aan het rederen, aan het zielen, aan het wetterskiën heb ik zien. Waar moeten de skippers hier vooral om dit wetter, waar moeten ze echt om denken? Ja, dit is mijn thuiswetter en dan weet je waar zitten de ondieptes, waar zitten de lighten achter de bjemmen, waar zit het bochtje in die veert. Nou, en al dat soort dingen, ja, dat is het kenmerk van Jennewoord. Het is ook weer smelwetter, hè? Hetzelfde eigenlijk als juster. Ja, maar hier jouwt het nog meer verskaat om dat eiland heen moeten en dan voor het hotel langs en de oerlijkrieten. Nee, dit is nog, jouwt nog volle meer bochtjes en vaardigheid van de skippers om je te zielen. Ja, toch mag ik nog eventjes oer Juster, want Juster winnen we op een veenhoop. Ja, en dan wil je graag finishen, want de start is dan het Griepmansrek. Daar wil je dan eigenlijk echt weer finishen. Maar ja, het mag natuurlijk wel allereerst eerlijk. Dan zijn ze van, we kunnen net finishen in het Griepmansrek. Dat vinden de skippers dan oneerlijk. Uiteindelijk zei de jury, de wordt wel finished in het Griepmansrek. Dan komt er een gigantische chaos. Het kind ik nooit normaal, hè, bij de veenhoop. Nou, dat droest wel eens een beetje, want de wind draaide en toen konden ze wel finishen in Grietmansrek. En gelukkig maar, want daarmee wordt het volgens mij toch nog weer een eerlijke finish. Ja, maar goed, we zeggen heel vaak van het maakt eerlijk. En daar bij de veenhoop, ik weet, dat bent een man van tradities. En ik snap dat heel en al. Maar dan ben ik wel loen dat je zegt van, ja, Sietse Brouwer bijvoorbeeld, die woon juster. En die zei mijn wedstrijdshiel had net een soort iets dingen. En net helemaal weer, omdat die wien zodanig weer dat hij in het voordeel weer dat het er haast samen heen zielen koer. Maar achter hem, die moesten cruisen en Lavierje. Nou, en dat was echt wel een goede wedstrijd. Dus natuurlijk, hij wie als eerste en koer als mijn makje mooi naar voren zielen. Maar achter hem, de hele middenvloot, er is strijden om elk plakje te krijgen. Maar wie toch een chaos op het einde, bij de finish? Dat liep zo. Voor iemand die er geen verstand van had. Maar als je op je eerste plakje startte, dan moet je op het 14e plakje eindigen. Goed, dit weer het eerste stekje onder wetter, daar letten we het dan eigenlijk maar bij, hè? Oké, zo letten we het. Maar goed, Age het is alles in de holle, de hele uitslag bij de veenhoop. Maar net elke nien had dat. En dus hebben we de uitslag van de veenhoop van de wedstrijd nummer 2 nog even op een rietje zet, even op in kaart. Dan weten we dus dat Jereveen van Sietse Brouwer, die wie dus als eerste voor de hele mannen wordt zijn. Grauw, heel knap, naar plak 4. Akrum 5. Ljouwert, maar Willem Zwager, ook heel knap. Want die bieden immers starten van plak nummer 14. Van Drachten, Snits, Lemmer, Huzem, Starem met Auke de Groot. Dan op het 12e plak Jouweren, 13e Langwaar. En op het 14e plak Jennewoord. Mooi Sieberen van Terwisga. Ja, 14e Jennewoord. Dit is het thuiswetter van Jennewoord. Ik denk dat Sieberen van Terwisga, die zit vol van revanchegevoelens. Ja, die zullen het Joert, het er juist toen ik zei, Joert beginnen we opnieuw. Het 2 keer heel bot in zitten. De eerste dag met het protest. En juist gewoon even een peer missen slagen. En dan komt het helemaal achterin en dan komt het er net meer bij. Dus 2 keer 14 punten, 28. Zo wil je een wedstrijd net beginnen. Nee, hij hier dus een protest onder broek kregen op wedstrijd 1. Op het wedstrijdwetter bij Grauw. Hij lag in de clinch met Akrum. En hij woe daar ergens tussenin. Akrum ziet van achteren. Ja. En de laai rompte. Nou, schets de situatie nog eventjes. Nou ja, Pieter Meter komt van achteren met Akrum. En die is naast Jennewoord. Krijgt mij de mast dwars, zei je dat. En dan zei Pieter Meter, Jennewoord het loeft. En daardoor is die aanvaring gebeurd. En, hij het loeft. Sieberen van Terwisga die smiet er door dicht. Ja, oké. En in het internationale wedstrijdreglement mag dat. Maar bij de SKS-regels, zodra het skip ernaast zit en dat je dan mest dwars en dat Rob Pieter Meter dan ik, dan hier Sieberen net meer loeven mocht. Maar dat is zo moeilijk te bewijzen, want het gaat om in een kwestie van 4, 6 seconden. En dan, kortom, Jennewoord gaat in hege beroep. Ja, want hij had in eerste instantie het protest verlenen. Het is 14 punten onder broek. Sieberen van Terwisga is het er net mee eens. Gaat nou in hege beroep en dan ga je dus naar de zielrieën. Ja, en dan met de zielrieën, die mag zich er nog een keer op boegen. En dat moeten we dan even afwachten. En de zielrieën zitten echt meestal in mijn verstand van ziel.
Nou ja, ik ken bijvoorbeeld Oebele Brouwer en die schat ik heeg in. Die man die het echt wel een beetje doel over zielen en hoe de regels interpreteerd worden moeten. Ja, maar hoe kost het in de konsen van Sybren van der Wischa? Ik zie niks. Nou, maar dan zit je als analist Agen, dan must nou gewoon een mening hebben. Nou, ik ben bang dat Pieter... Ik weet genoeg, hij had geen schijn van koers. Door muziek is het nou nog wat diplomatiek op te lossen. Maar Sybren had geen schijn van koers. Ik ben bang dat Pieter Meter mij zijn actie koerder ik naar doors. Hij kan me zakken van achter de oren. En ja, dan probeerde dat zin te houden. Een hele logische reactie van Sybren van der Wischa. Maar ik weet net of het mocht. Precies, bij oren worden geen schijn van koers. Toch zal Sybren van der Wischa, die willen dus heel graag revancheren. We hebben 2 wedstrijden gewoon, 2 keer 14 punten. Dat mat dus oors. Nee, dat is wel een hele beroerde start ten opzichte van vorig jaar. We gingen dat natuurlijk heel graag hoor, John. En dat is absoluut net de bedoeling om een standpuntenaantal in zulke situaties te belanden. Maar ja, het is iets gebeurd en we moeten er maar weer van leren. En we gingen gewoon verder. En de SKS begint uiteindelijk voor u eventjes Joert weer opnieuw. Want sneun kreeg je een protestonderbroek. Nou ja, dat kan gebeuren natuurlijk. Maar juster, ik achterom een zielt wat weer er aan de hand. Ja, juster gingen we gewoon het weer lastig. Het is een lastig windje voor iedereen. En als er eventjes tussenin komt, dan zit het uiteindelijk vast. En later kwamen we gelukkig weer een paar skippen voorbij. En kwamen we even in die situatie met jou terug. Ja, dan maakten we dan onderling. Ik kreeg even een paar foutjes, hij eentje en ik eentje. Ja, en dan zit ik weer een beetje in de tang. En toen leidden we wat stil in de midden van de mar. En dan wist ik samen weer inhellen, dus dat was even jammer. Ja. Even heel het slikken. Laten we het er maar op houden dat het een valse start is. Want het scootje docht het wel? Het scootje rint zeker wel. En de bemanning doet het echt hartstikke best. Ik bedoel, we zijn uiteindelijk voor 2 jaar bezig. En vorig jaar hebben we eigenlijk heel vrij zielig en nooit een hele lastige situatie gehad. En nu krijgen we die deksel 1 keer op ons neus. Maar we beginnen gewoon weer voor. En het team wilde ik zeker voor gaan. Dus we maken gewoon weer een nieuwe start. Ja, dat zei Sybren van der Wischa, de skipper dus van het Jennewoordse scootje. Dat dus na 2 wedstrijden al 28 punten had. En dat mat dus oors. Oer een paar minuten dan is de start. Die is dan hier achter u op een lange sleet. En hoe gaat die start aan? Want dan ben je verschillende opties. Ja, ze lezen alle keer achter elkaar on hun eigen pijltje op de onderlange sleet. En dan zou het normaal wezen dat je zegt, nou, op het startschot alle keer los, zeil omheen en de wijzielen. Maar het is onmogelijk, volgens mij, maar deze wien, om daar van die lege wal wij te zielen. Dus zal het een sleepstart worden. Dus je hebt al die 2 opties, of een walstart of een sleepstart. Ja, en zat het nou liekert, wordt het een sleepstad. Want de wind die stiert zo naar die wal, dat ze van lege wal wij komen moeten. Dan moeten ze met bomen drukken en gelijk, dat wordt een chaos. Dus dat wil je net, als organisatie ik net sleepboot ervoor. En ze slepen alle scootjes hier mooi de zone maar op. En dan op het startschot gaan die touwen los van de sleepboot. En de scootjes onderling ik. En dan maakt zeil omheen. Het is net zo Agen dat ik daar net liep. Absoluut net. Maar ik wil, toen zei ze nog zo'n sleepstart. Ik wil het toch even verifiëren bij de wedstrijdleider. En dat is Willem Klein. Bij Zuiderwien is het voor u een sleepstart. Dan slepen we de scootjes uit de lange sleer bij de Zonnemar op. Op de Zonnemar laten we ze los. En dan kunnen de scootjes de volgende sleer in. Dan geven ze dan bakboord om het tonnen. Dan komen ze weer om en dan geven we of door de oelekrieten voor het hotelhuis. Of we gaan over de Zonnemar weer om de lange sleer in. Dan geven we bakboord om het tonnen en dat is dus rondje. En waar hing het dat van nou, als je hem wolf net door de oelekrieten ging? Het moet voor het eerste scootje kennen, maar het moet voor het laatste scootje erkennen. En de omstandigheden moeten we zo goed als mogelijk voor Elsen en gelijk hebben. Dus als de scootjes nog heel dicht op en waar zitten, bijvoorbeeld in het eerste rekje, dan moeten we gewoon dat nog net doen. Want in Oelekriet is het heel stil. Dat zit tussen de bjemmen. Dan droogt het spel op en waar. Dus er moet ruimte wezen. Dus dat veld wat uit elkaar leidt, dus misschien de tweede route wel door de oelekrieten, de eerste route dan net. Dat is een van de opties. We zorgen dat per route wat de mogelijkheden binnen. Ja, dat zei Willem Klein en die bevestigt dus eigenlijk die verhaal. Dus complimenten daarvoor, Agen. Nou ja, dat is momenteel net zo moeilijk te zien. De wind die stiert echt haast heks op lange sleet. Dus nee, ze moeten hier heen gesleept worden. En wie er van de morgen ik een vraag van, ja, maar kennen ze dan een valse startmaatje, wils dat ze in de sleep lezen? En Dat kent toch eigenlijk net dan? nee, dat ken IJs net, maar
als je te betiert beginnen met het zeil omheen te draaien, de regel is de gaffel op de loeken en een fok op het voordek. En als er iemand denkt, nou dat schot zal direct wel komen, ik draai vast een stukje zeil omheen. Dat is valse start en dan moet er toch nog achterom sluiten. Dus als je fout start, dan moet je achterom sluiten. Ja, natuurlijk. Maar dit is op lot, hè? Want dat zien we natuurlijk bij de Veenhoop ook. En nou, ik weer op lot noemen. Heerenveen het lot noemen Fietje. Die kan al beginnen te draaien, want ja, die lezen al achterom. Ja, oké. Maar ik vertrouw Sietse Brouwer er wel op. Die is zo sportief. Die begint net het zeil te betiert omheen te draaien. Op het schot, dan je de touwen los en dan je de zeil omheen. Ik hiet wel wit dat ik Sietse Brouwer weer. Ik denk dat het goed komt van de media, Arjen. Dan even naar de route nog even één keer. Ze starten dus op een lange sleert. En dan gaan ze dus ook via de Oelekriet. En dat is een mooi stukje natuurlijk voor het publiek, want dan gaan ze bij het hotelde. Ja, en de vraag is dat skippen te dicht op elkaar zitten, als ze dan gelijk al door de Oelekriet gaan. Want de eerste skippen komen daar in de leiden te lezen achter de bjemmen. En dan komen die oren skippen, met gang, met nog wien op een kont, daarheen. Dus die organisatie zal goed zijn. Het veld moet een beetje uit elkaar recht wijzen, voordat ze die route echt door die Oelekriet gaan letten. Maar het is prachtig voor het publiek, voor het Hotel de Prinsenhof. En het is sowieso een mooie wedstrijd hier. Dus is hier in het Nationaal Park de Oude Venen. Daar ben we grutskop. Zeker. En dat mag je de meesten van alle kanten zien. En de meesten die er bij het hotel zitten, ja, die skippen dan door de Oelekrieten en die komen dan vlak voor hen langs. Mooier is het net, ook wel. Ik vind van het. Nee, nog één dingetje, want we hebben natuurlijk al een sleepstart. Op noemer, op lotnoemer. Ljouw het op Ien. Juster zeggen we ook, Heerenveen start als eerste met Sietse Brouwer. Die woen dus ook, Glonsriek. Ja, dus ook, dat is net helemaal terjochten. Die woen. Het Ljouw duurt ook de grootste kans om te winnen. Omdat ze gewoon op dit smelle wetter bij Jennewoord op Ien starten. Ja, dat is gewoon een groot voordeel. Ik ken net zeggen dat ze het gelijk winnen, want ze komen nog in alle situaties onderwijs in. Maar de eerste die het vrije win en die kan vrij fut. En degene die bijvoorbeeld in de middenmoot zit, ja, die zit maar die orenskoetjes die tik aan het cruisen binnen. Want ze Maar toch, sorry dat ik die onderbreek. Zegt Juster bijvoorbeeld, nou ja, Ljouw het zelf weg. Die staat Juster als 14e en ben je nog als 6e eindigen. Grauw hier nog een hele goede slag natuurlijk op een gegeven moment. Ben als 4e eindigen starten, dat noemen Jochen. Dat is wel heel knap. Dat ben dus de echte zielers. Ja, maar op het smalle wetter komen misschien de echte zielers naar voren. Maar moest ik heel goed van tevoren inschatten rond te worden wal en vrij bloeien van protestsituaties. Want er komt elkaar in, dat kennen. Dit is net de grote snitser, maar nee. Je komt elkaar in en je moet met elkaar zijn in dit smelle wedstrijdwater. Ja, er een goede wedstrijd van te maken. En alles hing het natuurlijk ook af van het waar. Waar komt de wienwooi? Dat is natuurlijk hartstikke cruciaal. Laten we even jaren naar Jan Jonkman. Want Jan, hoe komt het met het waar? Joet, daar trial we van het scootjesiel. Joet in Jennewoord. En wat hebben we er? We hebben een prachtige dag bij. De zinnen er weer volop bij. En temperaturen die rennen op naar zo'n 27 graden. Ja, dat wordt vanmiddag wel even smarten. Maar echt de wind die doet Joet weer goed mee. Het is een mooie kreeftraaien uit het zuiden wij. En er zitten wel eens even een uitzitter zien richting de fjouwer. Nou, dat is geweldig voor de zielerij op deze platte wetters. Nou ja, zeg eer vetjend. Als je Joet net zielen kennen, kan je altijd naar droegen. En dat zei het Jan Jonkman. Nog even over de wien. Want die is natuurlijk betieren. Ja, maar uitzitters naar fjouwer, zei Jan. Maar ja, dat is maar zo nou en dan natuurlijk. Je moet altijd heel goed opletten waar de wien waar komt. Er wordt wel een sign van een goede skipper die kan de wien lezen haast. Maar hoe werkt dat? De kerst ontwetter zijn. De wien achter die bjemmen, de Kastelwelschen, daar is het helemaal vlak. Dat is een beetje glad, een beetje zilverachtig. En daar werd het zwart, werd een liedje golfgestenen. Daar waait de wien over het wetter. Die beweegt het wetter en dan kan je daar zit die wien. Daarom is het dus altijd over het wetter onderturen om te ziekje waar de wien waar komt. Altijd ziekje waar die wien bij komt. En hier binnen een peer stroken, dat wist zeker, daar komt er wij. En er is ik een hele hoeken daar zei van, oh, dat moet wij bloeien. Want ik wil net in die leiden bedarien. En wat zijn dan de consequenties bijvoorbeeld van al die bjemmen? Wat binnen hier al je bosjes? Ja, dan moest je hier alles eraan kappen. Ja, net zo rigoureus. Maar dan moet je dus als skipper, moet je daar wel heel goed de toekomst wijzen. Ja. Bijvoorbeeld in de Volkertsleert kan het beste om de lege wal bloeien. Is dat net de gunstigste kant. Maar daar stiet de meeste wien. En in de hege wal achter de bjemmen, ja, daar heb je ook minder wien. Ik kan me indenken dat Jennewoord je vaak ontrainen is. Ja, maar er ben ik wel meer skippers die hier
stiekem een keer heen en gaan. Stiekem, ja, doen ze dat stiekem? Ik ga een keer in jongen op Snijntemon betiet. Ik zal het net zeggen, maar die wie een SKS-koetsje weer op Snijntemon betiet. Om te trainen en peilen en Shen West de Egyptes en de onjiptes. Dus de binskippers die lieten niks aan het toeval over. Maar daar zou dus van, dat is stiekem. Maar mag het dan eigenlijk net dat je als SKS-koetsje trainen op een oorzienwetter? Natuurlijk maakt dat wel, maar ik vond het zo mooi om dat te signaleren. Maar dan was net zeggen wat dat is. Het wie snits. Het wie snits! Het wie gewoon snits! Stil, Jappie meter! stil. Jappie meter het je dus stiekem aan het oefenen west. Zij het Agenveldboom. Oké, let het maar samen. Goed zo. Nog één keer, want de sleep staat. De beste papieren bin van Ljouwert. Kleer, punt. De beste papieren ben voor degene die hier als eerste vrijwij komt. En ik denk uit die sleepstad dat Ljouwert wezen zal. Dank. We zullen we de hele wedstrijd weer analyseren. Dat doen we natuurlijk pas na ouder in van het liveverslag. Het liveverslag wordt nou ook weer die terug Eelke Dijkstra, mijn compaan Gele Tadema. Assen ben we bij jou weer waarom voor het wedstrijdverslag. Hier op Jennewoord, wedstrijd nummer 3 van de SKS 2024. Ontaast. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranje Woud, Rabobank en Hayema Hielkema. Lieve, wat hebben wij het toch mooi voor elkaar. Oh, Albertina Agnes, prinsessen van Oranje, zeker weten. En ik ben ook zo trots op de Prinsentuin. Heb ik zelf aangelegd. Oh ja. En toch, Willem, vergeet ik, er klopt iets niet. Nee, er ontbreekt iets. Kom nou naar Ultiem Buitenleven voor de allermooiste tuinmeubels, barbecues en kampeerspullen. En profiteer ook van uw summer sale. Kijk, dit is het ultieme buitenleven. Zo is er maar één. Rinsma Modeplein. Je hebt een huis aan het water en wilt dit verkopen. Dan zoek je een makelaar die wonen aan water op waarde weet te schatten. En dat binnen wij, de experts van wonenaanwater.nl. De keeper van uw huis had u al voen. Nou dan nog. Wonenaanwater.nl. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranje Woud, Rabobank en Hayema Hielkema. Welkom waarom hier in Jennewoord, hier op een Zonnemar. Over een paar minuten dan starten we met het wedstrijdverslag van de tweede wedstrijd alweer van het SKS Kampioenschap editie 2024. Het commentaar komt vanzelfs nou ook weer van Eelke Dijkstra en co-commentator Gele Tadema. Ja heren, één vraag onder het begin. Nies Kerk zijn we hier op het boeg van het skip van Ljouwert het de beste papieren. Althans, dat zei Agenveldboom. Denk je hem dat Ljouwert echt de beste papieren heeft op deze oefening? Ja, wees, maar dat is ik een makkelijke inkopper. Liek het wel, want ja, ze starten vanzelfs ik op het eerste plak. Maar daar komt ik nog bij. Ljouwert had het scootje de helemaal uit elkaar gehouden en had er daar toch, mooi die nieuwe formule, we hadden al zo vaker gehouden, 12 kantenmeter stuur bij kregen. Gele, welkom. Dankjewel. En die 12 kantenmeters extra, helpt die nou extra op dit wetter, maar die BM en alles, of is dat net van invloed? Nou, dat is zeker van invloed. Zeker Joert met die BM. Nu is het wel zo, de SKS-formule is wel zo dat de hechte van de meesten ben ik bepalend. Dus het is met name de tuig wat ze erbij krijgen, zit net zozeer echt bovenin. Maar met name in de horizontale lijn hoe de geek heen, daar hebben ze in verhouding de meeste kantenmeters direct bij krijgen. Maar het is absoluut, daar hebben ze wel 12 kantenmeter meer pk's dan als het voor hen hier is. Dat heb ik nodig omdat ze het scherpe kutelkoor gaan en daar toch wel wat meer wetterverplaatsing hebben.
Maar ja, ze hebben de eerste 2 wedstrijden ik zien laten dat ze gewoon ontzettend snel rennen. En dan kunnen ze over nummer 1 starten. Dus zij zijn echt wel de favoriet. En het voordeel wat ze Joert had, het nadeel ging ze juster natuurlijk, omdat ze achterom starten. En daarom is het mooi eerlijk. Staat die lotting altijd eens van 1 en 14 en 14 en 1 en alles wat ertussen zit. Ja, want de routekaart hebben we Joert op de kop, zoals ze dat dan zeggen. Op het eerste plak Ljouwert dus. We zullen het hem in de sleep lezen, wie als dit de achterkant is. En de kaart van de Sonnemar, waar ze nou niet in. Dan gaan ze vanuit de Sonnemar, waar ze loslitten worden, de Volkersleert in. Tonne A en Volkersleert. Waarom? Stuurboords wel houden, hè? Want dat is een aparte regel die er alleen nog op Jennewoord geldt te gelden. Ja, ja. Dan normaal, als er dan een scootje op bakboord komt, die had voorrang de maastromte, ja, maar die rompt is je net. Dus als ze de wal houden, dan moet ze gewoon terugzielen. En dan, dan hebben we het al jet. Dan gaan ze misschien eerst de oelekrieten net op. Dat hing het een beetje van hoe groot het verschil in het begin al binnen. Maar letter wis en dan het siersdjip. En waar nou, waar ze waai sleep binnen. De lange sleert in. En dan een aantal rondjes. Concentratie. Wat do hast jet iets op grauwzield? Hoe belebbest zo'n start, zo'n sleepstart? Ja, dat is altijd weer een andere dimensie. Het komt wel vlak bij de walstart. En we zullen Janne Waard hier in beeld zien. Die is zeker gebrandwijs hier op eigen tussenwetter. Ik ben altijd heel goed om het zeil en een vak op tijd omheen te krijgen. Ben je vaak in van de 1 mei. Nou, zeker met de resultaten van Juster en van Satri. Dan ben zij zeker gebrand om er heel wat moois van te meidje. Je oefent er direct op? Nou, met grauwe oefenen we daar zeker op. Ja. Altijd, zeker in die laatste weken en dan zeker in de tarriering naar de wedstrijd op een Veenhoop en Jan Woord. Dan bij die walstart, daar moest er gewoon bij wezen. Want hoe jij er als 10 pk's inzetten kiest, hoe beter dat het is. Maar dan merk je wel, die verschillen zijn net zo groot meer. Alle skippen zitten nu wel tussen de 23, 24 seconden en de 40 seconden. Dan hebben ze alles er wel bij. En dan is wel het voordeel als je wat een litserzeil hebt. Dat heeft jij erboven dan loud met nog wat verder. Nu met wat meer kantenmeters omheen lopen. De factor geluk speelt dat hier een grotere rol als op de Veenhoop, als op Iepenwetter? Nou ja, Joggelok is altijd mijn naam, maar ik heb een aantal jaren bij Douwe Silta van Grauw en die hoor ik altijd doen. Dan mag de Gelok echt een kans aan. Dus geen echt net de gauw uit een slag waar je denkt van nou, misschien is die oren wel wat beter. Ja, als dan steeds weg is wisselen. Dan, als dan een keer Gelok haar kist, dan komt het ook net naar die taart. Dat mag ook een keer een kans aan. Gelok speelt het zeker mee, maar de grootste factor is wel de skippersmoskunst. En hoe doe je het als team, hoe doe je het als skip, hoe vleen je deze wedstrijd doen. En dat kost met het inzielen heel mooi Sjen Grauw steen al bovenaan. Met een fjouwer en een 0,9. Maar die heb ik heel professioneel straks inzield. Je treft jou een keer dat cruiserak op een Sonnemar zielt. En steeds maar weer uit doctor weg kom ik uit. Als ik hem iets eerder draai of iets later draai. En dat koest juist ook al heel mooi zien met die aanvalslag die ze op een Veenhoop die toen dat cruiserak erin kwam. Omdat die wind al wat draaide. Dan dienen ze een tussenslag in de Formule 1 zo'n was een ondercut. En daarmee konden ze wel behoorlijk wat plakken nog in rennen. Ondertussen haast ik het efterijn van de sleep op de Sonnemar. En zelfs straks een schot klinken, 4 minuten bij ze loslitten. Dit liep het gewoon een optochtje, hè? Maar alles is fastlane. Hè? Ze krijgen een touw van de commissie, met een merktekentje erop. En want die 1 meter langer is als de oren. Dus het liep het een gewoon sleepje, maar alles is fastlane. En dan zit er een merktekentje hier bij de bolder op voor op het scootje. Precies waar het touw vast worden maakt. En is dit een hele specifieke. Ja, dit is geen zielsport. Bestaat er een sleepstart? Hè? Nee, waar dit zou gebeuren, nee. Maar het grote voordeel wat Ljouw direct heeft, die hoeft net meer te cruisen. Die kent het goed, dus direct voor het stuurboord voortvallen de Volkert sleert in. En dan kan die wel skralen in de wind, denk ik, naar die tonneta. En ik verwacht ze in de rit van de dag dat het ook nog wel eens een 1 of 2 slagjes in zitten kan in een Volkert sleert. En dan wordt het
nou ja, krijgt ze een ontknoping als Juster. Dat mij ja, misschien wel wat verrassende wendingen nog. En nou, dat vraagt zeker concentratie en op alertheid van de hele bemanning. En we binden er haast klaar voor. De startkotter staat klaar met het touwtje in de hand om de bal naar onder te letten. En dan klinkt er straks een schot. En de schutter staat net op het startskip, want die loopt ergens voor de wal. De schutter die staat achter op de sleeboord. Hij staat nog correct net het touw midden, maar die houdt het zijn. Maar nou met zelfs de achterste met een volle verder lavier dan de voorsten. Ja. Maar ja, juist wie het oorsom. Precies. Dus, en ze staan klaar. Dus de bemanning gespannen. Nou, als je zo wacht, ziet dat in ieder geval de laatste op een Sonemar is. Want dit zal net exact op die gaan, denk ik, maar meer op positie waar ze zitten. Ja. Want... En nou komt er. Nou ben je al aan het peilen. Daar gaat de bal voort. En dan moet het schot ik als synchroon klinken, denk ik. Ja, daar is het schot. En daar is ze los. 2024 op Jenneboord. En sjug eens even in de nummer 3. Dat is Huzum. Had de vak al vol, maar die kan ik te betiet omheen gaan. Hè? Ja, nou dan is de keuze welke kant valt stuurt heel cruciaal. Maar het is naar bakboord of naar stuurboord. En daar zullen wat verschillende keuzes in maken worden. Ja, Huzum gaat voort naar bakboord. En hier sjuggen we als een prachtig al. Hier de voorstelling van het nationaal ballet. Hoe ze hier mooi beide kanten uitzielen. En straks weer, ja, dan komen ze ook liek op het in. Hè? Dus we moeten echt even de koppen goed nou bijhouden. Want het eerste rakje, dat is alles bepaald. De jekkert het al wat bij jou, het liek het. Maar ja, de bal die we heel snel met zeil erbij. Die heel rapje die de spel erbij. En je ziet het verschil. Huzum die echt helemaal voortvalt, die voor gang giert. En Jouweren en Lauwert die echt heen gebleven. Nog geen druk in het tuig bij Jouwert. Maar wil die hechte horen, valt nou ik Wadel. Inderdaad, Huzum volle leger. Maar mooi gong. Ja, en Jouweren gaat al ready. Vraagt hij dan direct dat hoekje heilig in. En Jouwert gong ik de liek mooi. Langbaar. Vierde plakje starten. Had de fokker al mooi bij. Dat kan Versnits nog net zezen. Die ben al de hele tijd aan de gang. Snits van een 5e plak. En dan speuren we even naar de leider in het klassement Grauw. Die is op een 6e plak starten. Ja, die ben bakboord uitgang. Die proberen die slag zo lang mogelijk te maken om in één keer aan dat hoekje te hellen. De Jouwer oer stuurboord. En Langwaar oer bakboord. En het liep het dat Langwarig volle heger uitkomt. Ja, en dat Wien al een beetje draait. Dus dat wordt heel nieuwsgierig in Volkertsleer direct. En nog de hele tijd bezig om het spul er beter voor te zetten. Het het net spectaculair, maar dit is wel zenuwslopend voor die skippers. Ja, hè? zeker. Jouweren die moet nou draaien. Die hek in gang en die moet draaien voor Langwaar. En dat lijkt erop dat Jouweren de eerste slachtoffer al is. Maar hij kan haast net draaien. Hij had geen gong. En misschien al het helm houdt het dwars achter. Ja, daar hij beziekt het wel. Fokbak. Maar het is Ljouwert dat aan alle verwachtingen voldoet tot nota. Gelijk al mooi gong. De Volkertsleert in. Jouweren koos er direct voor om Lauwert mee te gaan. Toen hadden ze er nog wel een skipslengte onder. En toen draaide ze voort mee aan dat hoekje te hellen. Ja, dat is net een goede keuze geweest. En Langwaar gaat je voort naar de 12e plak. En die had er voor keersen, ja, en hij kan het ik bezielen. Maar daar zie je geen gong in de Jouwer. Hij kreeg hem net door de wien. Huzum achter de Jouwerdel. Die had gong. En dan komt er weer een stuurboord aan. Dat is Snits wezen. Ja. En kan Huzum daar verdelen? Nou, ja. Het is... Ze jouwen elkaar ietsje meer om te hem. Maar soms ik soms een situatie net al te volle dwan. Nee.
Maar lang waren een hele mooie start vanaf Fjouwer nog voor de tweede plak. En dat kunnen zeker op de finish dat die bij Lauwert in de buurt bleef. Dus die hoeft er maar achter te blijven. En dan, maar je ziet al dat Lauwert wat leger, dus volgens sleetingang. Lang waar kon er iets heger in, maar niet iets meer wien. Maar echt, de Jouwer krijgt nou de sokken erin. Hè. Dan kan ik even zien hoe die wien twirrt. Want in één keer lezen ze maar de kop in de wien lang waar. Ja. Even nog een volle gong. En ik Grauw zit al achter de Jouwer. Komen vanaf Seizen en ben al opgeschoten met vierde plak. Als ze Huzum voorbij binnen. Maar dat liep het er wel op, want Huzum die kennen hem nou maar krappelen. Nou, en Huzum had ik een heel soort les van de smarge wien van Langwaar en van de Jouwer. En Dan kunnen we constateren dat in het eerste Lietse cruiserakje steeds maar nooit de sleep staat. Het Ljouwerterscootje is goed voort. Maar Langwaar en Grauw hebben gelijk al een aantal plakjes pakt. Ja, ik snit er mooi bij vanaf 5. Opzij starten. Dus de Grauw had de snits al te pakken. Ja, dan de snitsers op het 5e plak starten. Ja. De oude veen, we shirt, de veenafgravingen. Daarachter. En daar zullen nou de scootjes in de volkertsleer. Hij is bezield, hè? Zoals het nou lijkt. Dus ze kennen hier één keer rucht op de tonnen on. Hier in dit rak zit geen cruiserak. Ja, en deze scootjes met al volle verder, hè? Ja. Als het juist wat lemmer voor extra meters maakt en akrum. Het is wel even nieuwsgierig, want het is het Jouwerterscootjes dat er dit hier aardig kantenmeters bij kregen had. Zit op een 183,5. Maar ik Langwaar, ja, dat is het scootje maar 4 watt meeste tuig. 187 kantenmeter. En dan zullen we dat even zien wat dat Jouweren had, 174 kantenmeter. Die had het skip net verbouwd en Langwaar en Ljouwer het wol. Zullen we zien wat het in deze wedstrijd uithelt. Het zal net alleen nog op een kantenmeter zo komen vanzelf. Nee. De Zuidwesthoek. De fok net al te strak in de hijs, hè, dat er toch wat meer balling in komt. Ja. Meestal is het slagje onder het eilandje terug. Er zal nou stuurboord de volksleting in. Zuidwesthoek starten op plak 10. Het VN. Als laatste voet. En dan maar even voor de duidelijkheid. Net omdat er een slag hier. Maar dat is je startnummer. Wat kan hij zien litten? Het skiprint, dat hebben we wel zien de dagen. In ieder geval voor... Het zal de Zuidwesthoeken wezen. Wat zijn? Wat zijn een plakje zakken. Maar deze is al een eind achter die eerste, hè? Hij staat een heel soort extra slagen maatje mappen natuurlijk. Is het dan net eerlijker om steeds maar net in de wien, maar hele wien los te litten? Misschien weer wel eerlijker geweest om inderdaad in de volksleer de sleep los te gooien. Want dan staat al achterom, maar maakt het wel iedereen dezelfde meters. En nou met de laatste met al een heel soort extra meters maatje. En dan hebben we het net. Maar ja, dat is net de tijd is nou net om daar de discussie over hadden met ze bij winter dan. Dit binnen regels zij het betocht, dus dan moet het extra uitvoeren. En dat zit. Wij zitten hier voor een beetje kritisch te wezen. Hè? Dus, ja, maar dat. En de verschillende scenario's te beschermen wat eventueel mogelijk is. Ja. Maar wel dan betekent dat in de winter en dan maar, want dan wist ik de scenario's. En dan wist ik de richtingen hoe dat wijzen kan. Helemaal. Ja. En het is wel een extra dimensie om het scootje zielen, zielen op een veenhoop en Jennewaard.
Het is meer skipperen dan echt wedstrijdzielen. En zeker als je dat binnen het scootjesielen, ja, dit er gewoon bij. Dit is ook wat het scootjesielen uniek maakt, wat het scootjesielen mooi maakt. En dat is ook wel mooi om het merk scootjesielen. Doe kun je als zelfstandig nambroeken en als werkwoord. Nou, dat ben er net zo volle werd dat kind. Dus dat is wel een stukje uniek. En daar jet dit bij. Dat is ziel op Jennewoord. Het is lotje op Grauw. Dat is lotje voor de Veenhoop. De lotjes uit de pet helje. En ja, dat jet er gewoon bij. Maar dat ontneemt net dat je hem zo eerlijk mogelijk matje kennen. Binnen de mogelijkheden die er binnen. Ja, Zelfs. ja, maar daar zal ik altijd de randjes van zullen daarvoor opzocht worden. En nou, dit is wel een verbetering die ik misschien daar plak vind ik in. Wat ze daar aan hier wel heel mooi dien hebben is op een wedstrijd op een Veenhoop of Jennewoord net trok hier. En dus moest echt benadeeld worden omdat ze een heeg nummer haast. Dat is dan op Lemmer of een inhaalwedstrijd. In ieder geval echt mijn sleepstart dorst in diezelfde volgorde. Nou, dat ben wel mooie. Dat heb ik als mooi maken. En vooral op rondwetter ligt het nog volle mooi. Ja, nou, dat zijn mooie innovaties. Nou, je mooie situatie. Hè? Hele mannen die toch bakboord leidt. En daar met het Veen achterdel. Waar het Veen een plakje op Schouwershill. Geen protestuitvolging. Wiels dat natuurlijk in een normale situatie. Nou, het Veen leidt stuurboord. En hele mannen leidt bakboord. Oh ja, dat gaat goed. En ondertussen ben de eerste treien, dat fjouwer zelfs al om de tonnen heen. En dit is op het eerste plak nog heel tijd Ljouwert. Op het tweede plakje wie langwarme tonnen. Treien de Jouwer en fjouwer Grauw. Huzum is dan uit die topwijval. Koos Piet Heijst van de Zeil niks hebben. Ze volgens mij wel een van de laatste mee. Ziet ik nog wat de handje met de vak daarna. Ze voelen een heel lang voort. Echt dat, ja. Maar echt voordat ze het zeil er echt goed bij gingen, toen zielden die oorskip mal stik. Nou, en dat mist dan wel, dat just dan ik. En dat ben wel dingen die trainen kist. Dus je het Huzum net bekend omdat ze een heel soort trainen. Nou, en dat brekt hij hier dan wel op. En dat is dan geen gelok. En dan mag ik wel meer tijd insteken. Oh, je dat wollen? Ja, en dan je dat net wollen, dan net. Dat is de reden dat Johannes Meter onkondigen had om ermee op te houden. En hier kun je dan zien, de hele mannen die dan bakboord leidt, eigenlijk geen wien had. En dan geen Wout zijn en Heerenveen daar achterdel. En die zetten zij helemaal op het laatste plak. Juster nog nummer 2. Mooi, een hele mooie, brutaal zielende. En dat bedoel ik positief, Lodewijk Meter. Ja. Koud of lauw? En hier is ik tijd voor. Wat verkoeling. Hier is al de kopgroep die de oorenscootjes inhelpt. En ja, hier is toch wel onjoen dat er stuurboord zwaal houden worden moest. Nou, er zit een inhamke in, hè? Werd toch het wat vertekend. Ja. Nou, maar de Jouwer kent natuurlijk wel wat dichter naar de wal. Ja, maar wat Aangveldboom krijg ik zei, onder die wal, daar is hier toch wat minder wind. Dus hij zult toch wat meer de midden kiezen willen. Ze zitten randjes het op ziekje willen, denk ik. Maar zoals wat zijn, die heeft nou echt wel een soort les van de Jouwer. Terwijl de Jouwer wat omheen kind en omheen mat. Nee, ze lezen wel bakboord en wat zijn stuurboord. Met de afspraak wie je stuurboord wil horen. Maar dan is het altijd, dat jouwt altijd ruimte voor discussie natuurlijk. Hè. Wat is stuurboordswal houden? Is dat een meter ervan uit? Is dat 12, 15, 15 meter ervan uit? Onboord bij Sietse Brouwer. Concentratie. En nou is het even belangrijk. Ben ze boord om boord als net? Nee, dat ben ze net. En dat betekent dat straks wel wat zijn ruimte met Jan ontvingen. Als de situatie zo blijft. In elk geval dat ze de draaien ronde cirkel ingaan bij de tonnen.
Hele lietse bietjes die scoort. Je sjucht het heel gevoelig. De gong erin houden. En het liep erop dat ze eerst weer de zone maar op gingen. Als ik nou sjucht of ze ziet je de wien helemaal op. En dat weer nog even de vraag dat ze de eerste route ik gelijk door de oele krieten gaan. Maar het liep erop dat dat net gebeurt. Nou, het bordje zou er voorvaren wat de route wij is hoor. En voor de netkenners, dit is geen SKS-koetsje, maar dit is publiek. Ja. En je bent een echte. En die zullen nou in die de zone maar op. En dan had de commissie der verkeers, omdat de skippen nog te dicht bij mijn college. En dan, ja, wat kan er al je barren dan? Ja, we hadden met Grauw alles lijn. Toen wij het praktisch helemaal net. En gaan we samen met wat zijn en nog een aantal de oelekrieten in. Dan kwamen die BM'kes wel zo dichtbij dat we zelfs die BM'kes broeken konden om eens vooruit te loeken. Dus ja, daar kan van alles gebeuren. Daar weet net iedereen het meest dat het voer mocht. Dus dat word ik net zo lang. Hè. Maar daar kan van alles gebeuren. Want gieken die toegaan, want er zit ik een gijp in daar. En we sjuggen de tworenbouten al op het schip bij Willem Zwaga. De wierookstokjes, wat het wezen mooi. Om te zien waar die wien bij komt. Dat je daar dat famke in een roefsjuggen, die houdt een stokje vers waar wat reek aan komt. Want de wien onder op het schip is altijd weer oors aan boppen. En reek vertelt altijd het beste waar de wien bij komt. Hè? Ja. Maar het ligt er wel op dat die eerste 5 wel iets voor rennen. Dat er wel een gotje zit. Zelfs dat de eerste beiden lang waren en Ljouwert een beetje voor rennen bij de Jouwer. Maar daar vlak achter Grauw en Snit. Jouwer nog knap dingen, ondanks dat ze er heel meer lijn nemen op de zone maar. Dat ze op 10 dat vlaagje hebben gekregen, dat ze er nog wel voortkomen komen. En, want dan is ik het risico dat er iemand hoe die heen gaat en de beste het stuur is. Nou ja, we hadden het toen op Grauw met Heerenveen. Als er iemand hoe heen gaat, dat er meer hoe heen gaat. Ja, en het oranje wimpeltje vooraan op het schip, dat betuurt de leider in het klassement. En dat is Grauw. En ik joert weer geconcentreerd. En gelijk al een 2 plakjes inhellen. Ja. En ondersluiting bij de koprenners, hè? Nou ja, als zij achter de Jouwer finishen, hè, als er 15 meter tussen zit, dan pakken ze hem op noemer wel, omdat Grauw al meer meter zield heeft. Dus in principe is het die virtueel al op het derde plak. Maar dat is nog wel heel petit in de wedstrijd. Hier is Jos wel weer wat meer winst in. Ze is toen de rimpelingen op het wetter. Jouwer die krijgt wat jerdere vak staan heeft. Voor de wind, dus die zal nog weer iets uitrennen. We hebben namelijk de eerste 5 in beeld en achter. Maar volgens mij ben er in de middenmoot ook wat mutaties. Dus met name Lemmer wat het volgens mij al in 1 of 2 plakjes pakt. Dacht ik ook, dat krijg ik goed zeggen. Maar ze hebben direct wel hier de middenmoot. Zal de eerste zal Huzem wezen, daarachter Akrum denk ik en dan zal Lemmer komen. De goed joch. Ja, we kennen het wel even. Een liedje tussen staan. Hield hij het op kop nog. Ljouwert, 2 lang waar. 3 de Jouwer. 4 Grauw. 5 Snits. 6 Huzem. 7 Akrum. 8 de Lemmer. 9 Drachten. 10 Jennewoud. Ja, en die komt van een zonderplakje. Hoor. En die woer wat verbetering. Maar die is alweer wat oorzaken. 11e plakje de Zuidwesthoek. En nou leidt op het 12e plak het Heerenveen. 13 woord zijn. En 14 de hele mannen. En hier wordt al weer remmen bij de skippen.
Het sjuggen weer mooi. Het scootje van Langwaar wil gewoon net naast jou het komen. Maar het is nog een heel eind naar die tonnen. Dus ja, ze zullen wel tactische meiden gewoon wel tussen scoren nog, liep het mij. Ja, maar op een gegeven moment moest er wel tussen zitten binnen 3 scheepslengte voor die hindernis. Want het is een gijp stuurboord daar. En dat... Maar dan moet hij ruimte voor de wal krijgen, ik heb mij. Ja, maar dan moest er wel tussen zitten. Zo luid gijp 0. Dan hebben we net zien wat die wal precies is. Hè? Dus, zo. Dat is 3 scheepslengte tot die wal. En dan mag er tussen zitten of mag er net meer tussen. Dus hij kiest ervoor om er net tussen te zitten. En van de andere kant, Langwaar zal er geen risico's in nemen. Want zij pakken Lauw, het zou wel op, als ze er zou bij blijven, op noemer. Want Langwaar met een fjouwer en Lauw met een 1. Dus hij hoedt er net voorbij. Maar als ze de kans krijgen, door het wel. Maar wel mooi dat Langwaar, die heeft hem goed onder praat. Maar het is risicomijdend dit. Ja, dit is gewoon wat tactisch. Van, als het komt, komt het lettervol en net op zijn krap plakje. Want dan maakt jou het rond te Jan. Maar ja, als je het krijgt even te min jou of net, dan ben je misschien 2 stuurleers. Dat hebben we dus jongen van de week. Grauw al jeder de giekoer. Ja, die kiest een iets legere lijn. Hè. Dus er zal iets minder last hebben van de BM'kes daar. Er zal maar iets meer gong die kant uit gaan. Maar daar verwacht ik net dat die risico's nemen zullen om schepen niet te hellen. Als ze er echt tussen zitten, zullen ze dat wel doen. Maar die zullen met name aan in het op een zone maar een aanvalslag op een jouwer dan. En dan is het wel prettig dat er iets verder achter zit dan er deun achter. Het is in het... En dit wordt ook nog leuk in die lange sleert, want dat is in principe dan ook cruciaal. Als ze daar nou voor de windschielen met de loerte erin, dan zal net iedereen dat... Hoe leef je? Nou, net komen. Nee, net met in je slag eruit zullen kennen. Nou, zeker. Er komen eigenlijk weer oorschepen aan die via de wind daarin komen. Nou, ze zijn er net voor niks net bij starten. Dus dat is nou wel een mooi stukje skipper in aan voor de... Want nu zitten we in de lange sleert, hebben eerste scootjes en dat is ik het plak waar ze straks finishen. Hè? Ja. Net, die wal, die shut daar achterin, achter grauw daar. Steen de startnummers in de wal. Ja, en dat valt me ook goed. Ja, finish gewoon op een eigen nummer, dus wel eerst om een tonnen heen en dan een eigen nummer. En Wiels al de laatste scootjes nog de hele tijd in de volksleert zitten. Ben deze scootjes al onderwijs. Nooit Tonnenzee, zoals de commissie Jenne wat hem hier in lijn had. Wedstrijdleider Willem Klein is Joert verantwoordelijk voor dit evenement. En voor Jenne Waard, voor Sieberen tenminste, van Terwisga, de skipper van Jenne Waard. Is het zijn eerste wedstrijd op Jenne Waard, hè? Ja, vorig jaar was Oulast natuurlijk. Dus. En dat die juist terug op Sappen Veenhoop ook natuurlijk. En die was vorig jaar ook Oulast. De Huddewien. Ja. Jenne Waard kon toen ook echt net. Veenhoop hier misschien nog wel kent. Wel bijzonder. 2 aanlassingen weer op de plakken waar iedereen altijd hoopt dat er wat wien komt. Ja. En Joert zit er genoeg. Genoeg om mooi te zielen. En we zullen Griff nog wel wat wisselingen krijgen. Maar voor eerst is dit de top 5. Ljouwert, Langwaar, Jouweren, Grauw en Snits. We hebben toen we de Zonnemarktgang ran Lauwert en Langwaar er iets uit. Dat Langwaar echt Lauwert opran en die rem je moest. Kon de nummer 3, Jouweren 4 weer wat aansluiten. Nou, dan weten we nou ook weer met de lange sleert. Het is een hele eind.
Ja, je zit nog net het meeste spektakel in Safia de Wien, maar ik denk direct ohne Wien dan kunnen er nog wel eens wat verrassingen komen. Ja, dan wordt dit een aanval dat op Drachten om weer een plekje weer rond te halen. En Drachten die het al iets die het mooi jetter grijpt dan de rest. Nee, die leest dan stuurboord en Jan Woord leidt bakboord. Nee, scheren goed dat het direct uitpakt. En hier onze omroepwijn die de verbindingen al hier in de loft houdt. En dat is soms best wel lastig hier tussen alle bjemmen in. En hier, dit is dan de auto van de droompiloten. De hield dit die prachtige mooie beelden van Boppe hier. Sjurgen. Nou onder oor ik. Dus krijg je lang waar die iets eerder de fakkeloot uit. Om gewoon iets minder naar lauw te rennen. Om wel een gastje te houden dat ze makkelijker in hun eigen koers om die tonnen heen kunnen. En dat ze er net deun op zitten. Lout die gaat nu om de tonnen. En zal direct aan mij een 1 of 2 slagen door die lange sleerwollen. Ljouwert als eerste bij de tonnen. En dit wordt inderdaad straks een heel mooi spannend stukje ziel. Nou om te denken, het helm houdt net een volle uitslag. Nee, je kunt een heel soort winnen, maar je kunt ook een heel soort verliezen. Ja, het is maar een heel kwart stukje. En zeker dat die skippen wat er tegen bij elkaar zitten, dan kan het hier nog wel eens heel penibel worden. Want iedereen wil weer boven die oren. Mooi, ik het risico, dus krijgt een meter te 4 tros. Ja, dat is heel verstandig van Langwaard krijgt van Harmen Brouwer. Om even wat afstand te nemen van Ljouwert. Of zijn in ieder geval in eigen koers te bepalen. Want deze scootjes gaan nogal wat rondte bij elkaar. Maar straks wordt het nog volle krapper. Ja. En nou zal Langwaard beziek je zo 4 mogelijk trot te zetten. En een beetje op zijn massa wat trot te druwen. Om maar die vrije wind te houden. Hè? Ja. Ja, Ljouwert komt direct vervelend uit met snits. Kies de correct achterdel. Prachtig in beeld bracht ze. Dit is echt hartstikke mooi om dit zo te volgen. Nou, ze kennen de achterdel. Snits ze houden nog wel echt stuurbaar wal. Het Ljouwert er achterdel en dan kunnen ze hun slag helemaal auwmeidje. Maar het is Langwaard die iets beetje heger uitkomt. Ja, ja. En nou komt het op stuurmanskunst staan. Nice aan het draaien, dan moest altijd weer iets afvallen. Dus dan liep het altijd, dat is wat voor het juist. Ljouwert die nog toch wel weer wat heger zielig in. En Langwaard zullen hem direct oppakken. Dan liep het haast een onervaring, maar hij gooit hem mee met de kop in de wien. Hij wil hem zwaar en zet Jappie Visser even in skaat. Langwaard kennen wat meer rinnelitten, ja. Maar ja. Ja, en die rent zat het Joert ligt het gewoon huller. In alle koersen. Nou even het verschil straks zien tussen de Jouwer en Grauw. Grauw herkennen hem al mooier onder Helly. Ja. Maar ja. Ja, die stuurt hem gewoon beter onder die tonnen. Er komt meer van onderuit. Ik heb best wel eens dat Grauw voor een dadelijk reageert. Wat Langwaard doet. Langwaard wacht het net totdat ze bij Lout binnen. Ze draaien er echt tussen. Om die wind voor Del te horen. Maar Grauw zet hem terug. Ja, het is ook maar heel krap. Hè? Oei, het is het vastgeeft flank en dan best bij de wal. Ja. En nou hebben ze nog vrij wetter. Ja. We zijn benieuwd wat dit al hier aan het opleveren is, maar de hele middenmoord die er nou aankomt.
Nou, met name ook jouwere, grauw en snits direct uitkomen bij Akkerem en Lemmer, denk ik. Misschien Huzum al. En dan maar hoop je dat er een beetje wien komt. Insteert, want ook is best helemaal stuurleers. Ja. Want nou is het lekker om wat meer gong te hebben. Dan een hichte te pakken. Ja, nog was het vooral die skip erin letten. Maar het eigenlijk net draaien, maar om een oornomen, dat is gewoon die gang, die romsnelheid vasthouden kist. En gewoon zien als ze skeer bij kist. De oude komt al uit bij Huzum en die met al wat jeder draaien. Dus ik kan net die hele slag oude meidje. Ik benijd hoe dat grauw dat wolk in. De hele mannen als hekkensluiter. Maar wij zijn vooral benijd hoe dat kruisrak verrent. Voor eerst gaat dat keurig. Die jouwer krijgt hem natuurlijk, maar dat wat gruttere skip volle dreger door de wien dan een grauwste scootje. Ja. Een lang war. Je krijgt de wien in één keer helemaal los. Het lijkt wel dat er een enorm skift is, want het zit al aan de andere kant voor dat er het helm hout om had. Ja, maar als je met weekend verdraagt in januari en lang war doet dat wat jeder. Maar en grauw die nog steeds bakboord zielt. Die leidt al, terwijl jouwer alweer op de andere kant van de wal van de lange sleet is. Hoe grauw hem heel mooi tro rennen litten. En volgens mij hebben ze de jouwer al te pakken. Ja, en ik de grauwste scootje is al voorbij de jouwer. Zullen we er nou voorbij? En de jouwerhoete kan het niet eens uit te wieken. Nee. Maar de wind je er alle kanten op, hè? Nou, grauw zal direct doorsluiten bij deze bijten. En dan ben ik benieuwd hoe lang waar er nou uitkomt. Want die leidt al haast naast het jouwerscootje. Ja. Dan is het maar correct welk skip het snelste oppakt. De wal loopt altijd wat, zeiden ze. Hè? Dus, ja, qua richting wel. Maar op dit moment was het gewoon druk in die zeil. En dat is gewoon vooruit komen kist. Lauwert had de wiener verteld, dus die kan ook voortkomen. Dus die zal direct gewoon vrij draaien kunnen. En als je lang waar het iets meer last van de leiden van de BM'kes. Het wordt dan correct even iets langer voordat ze op gang binnen. Jouwer met de rietwiek even voor die skippen. En dan komt Snits zo bakboord aan. Die kan er net achter de dus Snits met mij draaien. Daar kan er wel achter de maar daar komen 3 horen skippen aan. En die horen dan moest die oorboods wal, maar ja, met 3 breed dan valt het ook net daar. Maar ontnota doet het keurig, de skippers, hè? Ja. Dan in die achterrijden weer wel wat mutaties, want wat zijn dus Heerenveen weer voorbij. En dat is een minder uitgangspositie. Oh, je zou daar nou bij de tonnen komen, hè? Ja. Want ik de Zuidwesthoek leidt er weer naast. Ja, het is anders zo hè, dat met name Heerenveen al even wat remmen. Lid Zuidwesthoek en wat zijn we om die tonnen gaan. Zelf even remmen en dan kun je zelf voor een goede ronding in. Het is mooi te zien hoe grauw echt, je krijgt over dat die wal wat loopt, hoe grauw echt bij de wal del zielen kan. Daar hebben ze even de rondte voor, maar daar creëren ze zelf ook de rondte voor. Ja, dit is fantastisch natuurlijk voor alle publiek hier. Die moeten even bukken om... ja. Dan krijg je haast een koep scootje omjitten als je hier nou net bukken. De geek van de hele mannen. Oer de hond van het publiek heen. Hoe dicht wil je erbij komen?
De Lemmer sjuggen hier in het kruisrak. Mooi akkeren. Drachten Jenne Woord. Zitten nog dicht bij elkaar. Dus ik het vind dat inderdaad er al achter al weer remt. Ik denk, laat ze maar gaan. Twee naast elkaar, dan valt er altijd een gat. Ja, maar het eindje is dan te kwart om die tonnen heen en dan naar de wal te. Ze kennen aan net iets ergens heen. Nee, het is net dat je een besluitmaatje kent om gelijk bij de tonnen door de wind te gaan. Ik bedoel, je bent op blij dat je op gang komt. Ja. Ja, zeker met waskeppen voor die rond ieder gewoon net. De totale breedte is hier een meter 70, 74 wezen, denk ik. Het vindt starten van het laatste plak. Wie wat on een opmars bezig, maar eerst toch weer omzetten. Nou, het tredje in de plakje, hij kan wel van Fietje. Dat wat zijn, zodat het nog wel dwang en nog vol regen in. Dan mag het dan voort dadelijk dan. Wat fijn wordt het al, zo dat misschien nog kennen. Zuidwesthoek hard om daar nog even heen. Maar het is eigenlijk correct te krap om dat te wegen. Het is beter achterwaarts zijn gewoon. Ze iets meer gang, iets meer rondte. Het is nog iets bij die waldel gliedje letten. Dan is het toch het wat. Ze draaien maar onder. En het Woordzinderscootje had nog net volle gang. Nee. Vind hij wil mooi bezien, hij probeert het wel. Fokbak, dat houdt in, zullen we het bit vinden dat de fokkerman nog in de draai even de fok vasthoudt. Dat die kop extra druk krijgt. Dat de stuurman net alles hoeft te sturen, maar dat het scootje de voorkant van het schip toch het vasthouden van die fok omgeet. En ja, dit is toch vakmanschap, hè? Ja. Hoe iedereen hier keurig uit die lange sleedboy kruist. Ik klik het erop dat de jouwer toch grauw weer voorbij gegaan is. Want ik zie de jouwer je net in beeld. Grauw wel. Dan het Rinus de Jong met dit hele grote skip. En tjen dat linige scootje van Grauw toch zijn positie weer ompakt. En sjuggen eens even hoe stadig dat gaat. Ze zitten haast aan de grond. Met even de stok erbij zetten in de wal. Want het lijkt wel dat ze even op de grond zitten. Nu is het dan zaak om elk vlaagje wat ze krijgen op te pakken en de fok net de volle druk te houden. Dus lukt er het hele schip naar beneden. En Sjurik, hoe ondieppend er is. Het shirt zit er haast net in. Ja, de jouwer die komt door stuurboord. Ja, die maakt rond te aan. Die derk wat te let mooi. Maar ja, hij koe ik net zijn volle kant uit. Maar het gaat goed. Knap van Rinus de Jong. Maar nu zitten we weer in een benarde positie. We zijn nu bij de ingang van de Zonnemar. Er zit iets meer wind. Iets over richting. Ja, kun je ze wat rommer oppakken. Trodda staat dichterbij, dus ik even in de smarrige wind zetten. En dan kan de oren ik weer heel snel bij die komen. Ja, maar hij kan zijn slag erop zetten en hij houdt ik gang. En we wilden vragen het hoekje hellen. Of dat de jouw direct rond de verwal vreegt. Ja, dat kan de vreemde Langwaard kan de verdel. Langwaard die zelfs een aanvalslag op Ljouwdwang kan zag. Zij deze lijn volhouden kan en dan kan ze misschien in inslag de zone maar hoor. En dat kende Jouwer net. Nee. De Jouwer met nog een slagje moois. En dan lijkt het de wind toch een beetje draait. Want
vanuit die sleepstart. Ja, Ja, Langwaard kreeg hem ook van voren. Ja. Die krijgt hem ik helemaal los. Ja, de wind komt je natuurlijk uit alle hoeken waar om die BM heen. Ja. Maar ja, had er van profiteerd, dus had er extra meters mee maken. Dus ik ben benijd. Ik ben wel benijd wat Grauw bedaar is. Zit er nog achterin, ja. Even in de gaten houden. Ja, het is toch Ljouwert. Jo bakboord had natuurlijk voorrang op Langwaard. En had ik goed de gang erin. Maar Langwaard en Ljouwert, Jouwer al geen centimeter. Nou, wel mooi dat de Jouwer zich er ook weer in mengt. Heel knap om toen ze pakt waren terug Grauw om zo weer om te komen. En Sjurgezond hoe dat skip rint van de Jouwer. Maar nou straks, ik weer door de wien. Ja, zit wel in de tangen bij Langwaard. Dan keek ik maar beter. Jij er gingen, want hij maakt geen ruimte voor de wal. Vreemd liet het mij nog zo. Hij kent er achter Del. Een ruimte voor de wal is meer dat je boord aan boord zit. Je zit hier helemaal in Penari. En we krijgen toch dat er een oorvaringje achterin west is. Het liep erop maar de hele mannen. Die je nou helemaal stilheid. Ja. En dan is het Vingen toch weer vertrokken. Ja. Of, nou ja, vertrokken, maar in elk geval, wat zijn we weer voorbij. Ja. En dan hebben we het achter de Efterhoede. En hier is een prachtige strijd aan de gang tussen Ljouwert, de Jouwer en Langwaard. Ljouwert natuurlijk nog een mooi stukje voor de Jouwer, maar ze Jouwer ook geen centimeter. Ik ben benieuwd hoe het Langwaard direct uitkomt. Die komt er toch iets meer onder de BM'kers bij, dus dit iets minder druk. De Jouwer zit aan de onderkant van de mar en daar stiek wel meer wien. En dan is het matje nog een extra slag. Mooitje als kom je krijg hoe het uit, hè? Ja. En nu is het met name al 2-3 slagen vooruit denken om uit de dokter en dat ze niet een keer die volk het sleet in kist. En Jouwer kan nog heel dit hoe bakbatros zielen. Krijgt we nog gunstiger. En ja, we beginnen hem dan net aan deze editie hier bij Jennewoord. De reden vlagen, maar een protest. We zullen straks wel even Jerretje en waar het is. Dat zal Griff een bakboordstuur bij de rest hebben. En dat moet dan ergens of mooi woord zijn of mooi het vinger west hebben. Langwaard die ervoor kiest om al eerder voor te draaien. Maar in tussenslag toch vrij wien te houden ten opzichte van Ljouwert. En Ljouwert zal hem direct boven de Jouwer draaien, denk ik. De Jouwer die erachter achter Ljouwert delgeert. Zo meteen. Ja. Nou, netjes van de Jouwer, goed ze zich weer om knakken in die eerste trein. Dan is toch het grauwste scootje dat een beetje slachtoffer worden is. Of tenminste, ja, het heel goed. Gelijk al de Jouwer voorbij, maar komt je toch mooi een behoorlijk gatje daarachter uit dit cruiserek waai. Of waar ze nog in zitten, maar het cruiserek in de lange sleet. Het is een heel oorse kip, hè, dat Ljouwert als goed zie. Als dat juist qua kop. Het is een biefstuk. Ja. Volle vlakker maken. Maar dat is wat de grauwste zwaaien al dingen haar. Ja. Ontknikken. Maar het bent vlagen hier, want hier is het nou ik weer Ljouwert wat heel stadig gewoon voortkrabbelt. Schuiven ze nou en dan is een Lieds Broeske voor de kop en nou is het weer even heel doneerd. Zit er correct in het hoekje, daarna de volk het sleert daar. En Jouwer
Die krijgt dat hoekje aan Hellier. En Ljout is kraben om dat hoekje nou te hellen op stuurboord. Ljout Jouwer zal hem iets verder terug zetten aan. Dus inderdaad op en al met de wien. Ljout die wel het uitron is. En ja, hij moet wel even die vlaag krijgen nog. Ja. Om dat hoekje te hellen. Om dat hoekje te hellen daar. En dat hoekje, dat zien we daar. Die mensen die krijgen even de Ljouters op een zitten. Als net. Maar de wien komt dan correct weer even uit het gat zetten. En draait dan in één keer als net. Want het is toch het belang waar die ervoor kiest om heger op te zetten. Ja. Kies iets rommer. Ja. De hulptroepen staan op de kant. En dan liet een beetje omheen zuigt de man voorop. En dan krijgt hij correct op tijd het vlaagje of kiest er dan al voor om door de wind te gaan. Dan lijkt het dat er allemaal al heel gunstig krijgt. En de Jouwer. Hier in de van, maar daar is grauw ik alweer, hè? Ja. Ja, en in de middenmoot binnen wel wat mutaties. Anders zeg ik Huzemek wat naar voren komt. Die al bij Snits in de buurt is. Grauw had hem even heel mooi kriegen langs die wal. Die komt heel heeg op stekken. Ja. En zielt gewoon oud terug. Die maakt die hele lange slag af. Ja, ik kom dat eilandje heen. En kan dan maar iets meer hechten de Volkersleer in. En dan ik me iets meer gang daar terug heen. Want Langwaard krijgt hem direct van voren. Grauw, ja, hier, hoe had het ik een naam deze lietse bjemkes en strukjes? Vast, ik weet het zo net. Maar Grauw, tegen een eiland, het is niks te groeien wat bjemkes, maar ja, ze matten wel omheen. Het is wel duidelijk dat het ontjip is. Ja. En Rinus de Jong, die zit er vlak bij de L, zweet net onder de grond. En van de morgen hier, Geertje de Vries, ik even een peteer met hem. De Jouwer start je het als tweede, een heel mooi startnummer. Dan word ik hield iets zijn van Rinus de Jong, de skipper van de Jouwer. Die gaat heel hut, het een soort zuil. Dus ik ga ervan uit dat je hem joert voor die eerste paar plakjes gaan, Rinus. Ja, daar ging ik vanuit. Dat proberen we zeker. Ja, eigenlijk moet het ik wel nou even voor inlezen. En wij een sleepstaart het beetje terecht kunnen wij verder heel in de volksleer induiken. En dan moeten we zien of we verder komen. En dan zullen we dan wel met de voorste skippen die er binnen hoe het eindigt. Maar we gaan zeker voor de top maken van Joert, ja. Je hebt zelfs ik maar die en al die voorwedstrijden. Hoe gaat het met het scootje? Hoe rent het? Dat rent hartstikke goed. Vooral met meer wien ben we goed. Hebben we alles goed onder controle. Maar echt het lichtere waar krijgen juist. Dan is het heel hard werken voor ons. Om erbij te houden en te doen. Maar zodra er een dikke trein stiert, ja, dan kunnen we gewoon mooi doen. Dan rent hij echt heel hard mooi. Ja. Het is nou ik nog licht waar. Er wordt wel een beetje meer wien verwachten, maar dan heeft het Joert ik net zo makkelijk. Nee, weet je, Joert in tussen die bij hem niet kent makkelijk. Nee, dat klopt. Wij hebben wel een oorzaal als gemiddelde skippen, zeg maar. Een beetje minder diepte erin, dus we moeten echt heel hard schakelen. Als het stiller wordt en dat de wind terug loopt, dan moet het weer om. En dan we zijn constant bezig. Die jongens in de midden, het smoordraaks en dat. Ja, smolle drok. En dat, maar dat doen ze wel goed. Dus ze moeten nou vallen, want ze zijn hoe stuurboord, Rinus de Jong. Maar komen mooi een heel soort snelheid achter Langwaard. Want ja, die is gewoon al, ja, die laat je te blabberen. Hè? Die komt net helly, minder slag. Ja, die helpt het hoekje wel krijgt, maar daarna kon ze er net genoeg gong in krijgen om bij die wal bij te blijven. En Grauw en Jouwer die gaan verder terug op bakboord en draaien volle letter. Die volksleer in werd trouwens meer gang en meer hechten daarin komen. En nou show ik even Grauw, want ja, die shirt Langwaard door de wing in en die denkt ik in de Boppedel, maar Langwaard gaat zo verschrikkelijk stadig. Ja, daar kan ze niks aan doen, omdat
gewoon geen gong hielden. Ja, dit kost natuurlijk grauw ik weer meters. Ik al sissen er wel doorheen gaan. Ja, nou, dat is op zich nog prima. Dus die rent er wel hoe heen. Tenminste, nog lang waar net op tijd begon komt. Nee. Dus die krijgen zo meteen ook les van grauw. En dan gaan ze in één keer van het tweede naar een vierde plak. En daarachter zit Huzemal. Het is het langwaarderscootje dat je een lietsklapje maatje moest. Wils Willem Zwaga van Ljouwert wol in die keer onziele koeien. En ja, dan is het, ja, hielden ze toch even de die net. Want de Zwan, de langwaard, kwam toch heger uit dat cruiserek dan Willem Zwaga. Ja, dat is net helemaal... dan zit het even net mooi. En ik snits is wat we waarom vallen. En die pakt terug Huzum. En Huzum is het al een ontsluiting bij Langwaar. En snits wordt bedriegen terug Akkerum, zeg maar correct. Dan hebben we even een lietse tussenstand op maatje. Hij is nog net om de tonnen heen binnen, maar ze zitten aardig op elkaar. Dus daar zal in dit rakje net volle verhoren. Tenminste in de top 5. Het is Ljouwert en dat rent er nou aardig uit. Die had een mooie voorsprong. Een 130 meter op Rinus de Jong van de Jouwer. En dat is hartstikke goed zield voor Rinus de Jong. Maar het grote skip uit dat cruiserek waai. Daarachter is het grauw. Die zit ik weer een 130 meter achter de Jouwer. Die afstand met ongeveer lieke grut. Daarachter Langwaar. Ja, die is van een tweede plakje afzakken. En kwam natuurlijk ik van een vierde plak op een startnummer. Dus ja, het is weer hetzelfde. Op het vijfde plakje luidt nou Huzum. En die had een goede slag maken, want die is snits voorbij gegaan. En dan heb ik alweer een aantal oorenscootjes die in de volksleer zitten. Akkerum zit op een zandenplakje 8 januari. En die komt van een zandenplakje met die laai of het vierde achterop. Dus die is wel wat van. De Lemmer, ja, die had ik nog net zo volle schoen. Die is negende starten en die zielt ik nog de hele tijd op een negende. De Zuidwesthoek, Auke de Groot, die is op het ziende starten en luidt het ziende wie zakken, maar zijn eigen plakje bepakt. Maar ja, die zitten nog de hele tijd in het cruiserak. Drachten daar wat tussen wij vallen zeker. Drachten is zit, ja, Matte nog even het cruiserak een beetje onwaarts. Ja, nee, die zit nou ook al in Volkersleert en die luidt op een 11e plakje. Tolvingen, trekje wat zijn en heel naar achterom. Mooi de protestvlaag in het wand. De hele mannen. Is ik in beeld Drachten. Leidt hem over achter de Zuidwest ook, maar leidt er wel boven. Dus die zullen direct hoe hen rennen. Ljouwert noteren we gele. Dat is een mooi boekje. Als eerste om de bovenste tonnen. De tweede keer deze route en dan zullen ze nou onderwijs gaan naar de Oelekrieten. Zo snel kunt het verkeren, hè? Dat Langwaar moest remmen om net ertussen te komen bij Ljouwert. En nou ja, per slagen verder met zichzelf afstand van het tweede plak en is zelfs verder. Dan vinden ze hier weer aardig tan aan. Er zitten mooie treien. Het is heel verschillend, hè, de wien. Krijgt ik op verschillende plakken in de wedstrijd. Ja. Hier iets meer vrije wien van de BM. Of minder BM dus. Het is ik mooi aan de vlagen op de Roenvaartboord. Mooi publiek zelfs. Die ik een natuurlijke barrière zwaar voordat er geen toeristen de wedstrijdwetter invaren. Want ja, het is nou helemaal afsluitend, hè. Ja. Je kan geen bootjes tussen terug. De Jouwer, als 12 tonnen.
viert dit hier zijn 100-jarig bestaan. Nou, als dat eens een keer mooi, een hele mooie klassering aanronden worden kan, dan een grauw is er weer ontsleuteling. Ja, constant ontsleuteling. Komt er een oren vak voor? Wat zou Nee, ik denk dat ze de vak wat heger zetten. Of wat leger. Gezien de wien, omdat hij iets tannend is, misschien iets leger zetten. Maar van de andere kant zit je nog een romrakking, dus dan wordt ze misschien wel weer iets heger gehad. Dus dat is zo mooi. Ze zijn altijd ondergang en altijd ontsleutelen om maar weer sneller en beter te gaan. Lang waar als vierde om de toon. Nou, Huzum die is ook mooi naar de top tas hield. Heel oud rent er nog iets uit, maar Huzum heeft zeker aansluiting bij Langwaar. Op Noemer zal het nog wat dreig wezen, met Langwaar kan van Fjouwer en Huzum van Trijen. Maar wel mooi hoe ze hersteld hebben in deze wedstrijd naar die belabberde start. Langwaar had ik met name verleden omdat zij als enige een kwart klap kan maken in die volkers leert. Vragen dat echt dan ik echt moest. Of dat ze hem gewoon even min kregen en dat ze net bij die walwij kregen. Zitten die juist er op een veenhoop toen ze de Griepmos rak in moesten, gang die echt bijna oerwal. Maar ze konden er gelukkig nog bij wijsturen en dat waarschijnlijk dat Harmen ook correct net slagen of wie daar correct ongunstig. En dat is dan, maken ze gewoon een soort meters en verliest met name een soort snelheid met 2 keer te draaien. En dan is het van 12 jaar. Dat is toch mooi zien dat zo'n eerste cruise-rak al een hele grote verschil oplevert. Hè? Ja, maar er zit nog een strijd in. Hè? Het zit nog wel tegen bij elkaar. Heel Langwaar die kan zeker nog wel naar voren, maar ook daarachter. Zoals Huzum lijkt best wel een achterstrakjes en die toch dat God wel dicht zielt naar de nummer 5 daar. Sterker nog, ze lezen nog zelf 10. Ze kwamen van het derde plak al, daar hun startplak. En dan hadden ze hier is aardig wat verlend, maar dat hadden ze wel redelijk ophellen. Ja. Ja, hier zien we toch dat er echt hier wel wat meer winst zit. Hè? Dat de wereld voor de boeg van de scootjes. En ja, het bent toch de Ljouwerters die hier het meeste voordeel hebben van vrije wien en verstoring. Hè? Ik van de oren skippen. En dan kun je zo verder en verder en verder je voorsprong uitbouwen. Ja, zeker. Nou is een mooi vrije wien. Ik heb weinig dreiging van achteren. Dat een oren koers kiezen moeten. Dat ze krijgen wat leger of heger moeten om vrije wien te houden. En zeker dat ze nog heel wien wil door de oerlekrieten gaan. Dan hebben ze daar wel zeker voordeel bij. En Jouweren zal ik met name achterom zien naar Grauw en Langwaar. Want die zullen aan dat stuk verder wien voor het hoteldeel. Zullen die met name met wien van achteren de skip dekken. Heel man ik hier zo meteen als een van de laatste om te tonnen.
Toch de Grauw had een iets hegere lijn kozen dan Jouweren. En ja, die komen daar nog wel dichterbij. En ik denk dat Grauw ook al wat wien uit de zeilen helpt bij de Jouwer. We krijgen terug dat ik het vind een protest had. En dat zal dan Griff de oplossing op onze vraag wijze. De hele one een protest hier. En dat die zitten direct vlak bij elkaar daar in het cruiserak. Nou, dat zal in de lange sleerbest. Heerenveen koos ervoor om direct naar de Tonneré te gaan. De hele one kan er achterom. Dus die zal ook daarna wel zin kan wezen. Dat zal dan bakboord stuurboord rond de verwal. Dat iets in die geest zult wel wezen. Zeggen de hele man helemaal stil is. Een hele goede keuze is van de wedstrijdleiding om het eerste rondje gewoon over de Zwanemar te doen. Dan een lange sleert en we hebben onder de volkensleert en nu pas door die oerlekriet en het veld iets verder uit de koolheid. Want dat kennen we nou mooi bekend, want als je daar ervaren, dan zul je haast nooit een gat hebben. In de oude veen die weer mooi van Boppensjoggen. Maar daar, we nou die lietse bootjes, loft zien beeld binnen, er zit een heel nauw gatje. En daar matten ze nou al je trolleyscootjes en dan komen ze uit bij Jennewaard bij Hotel Prinsenhof. En dat is heel mooi voor het publiek wat daar al hier op terras zit. Zeker wel wijs dat Jouwer en Grauw direct maar ook wel wat strijden om dat tweede plak. Dan zal lang waren en Huizen daar mogelijk wel wat dichterbij komen kennen. En dan zal daar nog wel volop strijd wijzen kunnen. Jouwer leidt er nog voor. Ze kijken direct naar stuurboord daar. Dus dan is ze weer aan de goede kant, aan de boppenkant. Dus dan horen ze vrije wien. En zijn nog steeds die wien er wel voorlangs. Maar je won net maar je twaalf naast elkaar door de oorlekrieten ligt het bij. Nee. Dus daar is gewoon geen ruimte voor. Nee. Dus dat kan best wel dat Grauw al wat jadder reming hier. Aan de andere kant, als er een keer een jonge lijst en op kist in de wien uit de zeil nemen, ja, dan is het dat ik net voorbij gaan liggen. Nou, als de Jouwer zich al wat del, volgens mij zit ze nog in ieder geval in dezelfde lijn als de Jouwer. Wat van achteren komt lang waar. Dus het is wel zo dat hij eronder zielt, dus een bakbodskant van Grauw. En het is direct gijpen, dan liggen ze er boppen. Snits. Happy Visser. Stabiel op een vijfde plakje. Daarachter Akrem. Die is van een achterste plak al aan. Dus die had nou al wat meer plakjes in hellen. Die loopt dan op een zandenplak, maar in een plakje dan. Maar voor de wissigheid, het is natuurlijk de afstand nou tussen de scootjes naar welke start noemen ze matten. Hè? Ja. Nou, het is nog wel even een petit in de wedstrijd, dus er zullen nog wel wat mutaties komen. Jou het vrij op kop. Had van je lijst hoek net de remming. Sterker nog, hij stelt de turbo er even op zetten willen. Want hoe meer marge, hoe beter. Dan zorgen we dat ze al hier prachtig mooi ingelid achter elkaar om. Alweer het een wedstrijd voor het mooiste plaatsje. Maar dat verriet alles net, want het is natuurlijk puur tactisch. Je wil net naast elkaar hier op dit smelle wetter de trochinnen.
Juist wel dat grauwer nou boven lijkt. En dat is... Maar na de gijpel is het direct weer, ze er weer onder liggen. En misschien kan Langwaar daarvan profiteren. Ik denk dat er nog wel zaken hoe lang wordt het nog voordat die gijp is. Want Grauw helpt nog wel de wien uit de zeilen bij de jouwer. Dat kan net lang meer wijzen dat ze hier weer gijpen zullen. Maar bij Grauw is nou de fok helemaal invallen. Ja. En Rinus kan hem iets scherper opstekken. Krijgt wat meer druk in het tuig. Zit wat verder van die BM'kes aan. Al is het met 10 meter. Dan moet Grauw al helemaal vrij voorwezen. Hè? Nou ja, die moet... Grauw creëert even wat ronde. Ja. Gooit de scoorten even los. Ja. Dus gewoon even remmen. Ja, Jennewoord op het thuiswetter. Ja, wat is het? Het Vingen had de setside, of ik weet net, nee, Noord net in het voetbal. Oh, ja, ja. Dus hebben we hier ook al een harde kern van Jennewoord. Hier mooi fakkels. Er wordt nieuwsgierig ook tegen dat Langwaard er nog achter zit. Nou, hier in ieder geval de reek van... Ja, dit is net het toorbout van Ljouwert. Die maakt het net zo volle reek. Dit is de harde kern van Jennewoord. En nou, Jensen straks gijpen. Ja, dan moet Grauw ook een beetje oppassen. En Rinus de Jong, dat die geek, ja... net oer het dek slaat van... het Grauwste scootje. Nou, Langwaar kiest voor om er onderdeel te gaan. Die doet er net tussen. Creatief. Maar Grauw liet het wel gewoon een pure snelheid. De ronde trot erin. Ja, hij is dat is dan toch knap. Ja, maar Jouwer heeft de vak net goed staan. En Grauw wel. Ze binden natuurlijk. Nou krijgt de Jouwer. Ja, dat ze die vak te palak gaat, dan kan ze hem opvangen. Dat is ook wel eens een keer. Want Langwaar is in principe geen Langwaar nog achter de Jouwer doen. Daar is de rond en dan is die Grauw weer pakken kunnen. Dus maar ze had de loert er wel in, maar het is zuiver, hij is het hele wien, hè? Ja. En bij Grauw pakt er wel, bij de Jouwer hield dit nog net, maar de Jouwer had wel een soort gong. Ja. Die had natuurlijk nog wel even de wien, die houdt nog even de wien. Uitschieten wien in de tuur van Grauw. Nou, zodra de Jouwer Grauw voorbij is, dan zal de Grauw ook wat omheen komen, verwacht ik. Of ze horen gewoon aan de onderkant. Dus tekent ik wat. De afstand tussen Grauw en Langwaar is nog wel een gotje. Dan zal Grauw direct de loerte eruit halen, verwacht ik. Ja, dat kan er al. Dan Lout die al aan het begin van de lange sleer er is. Ja, die shut het maar alle willen aan het vanzelfs. Ja. Hoe meer strijd er achter hem is, hoe grutter hij zijn voorsprong vergrutje kan. Maar Rinus de Jong, die houdt staan. Tjen het Grauwste scootje al lang waar. Tactisch gewoon op het vierde plakje. En tactisch gewoon, ja, je keek net zo volle uithellen. Ja, je bent een Remy. Ik ben gek op Remy bij Langwaar. Puts erin en ze had er een speciale poeder voor zelfs. Maar hoe groot voorsprong ik? Soms uit ik nog net alles hè, met deze omstandigheden. Nee, wel verstandig. Maar ze met Huzum, nee, die is op noemer, die hoort er wel achter. Dat is wel risicomijdend. Als varen ze meer tussen bij Jouwer en Grauw. Ik maar van korte deur het remje bij Langwaar. Zeg ik Grauw.
Die krijgt alleen maar hem in. Die zal er ik wat romte gaan willen creëren. Dat ze net boord om boord. Maar alweer de rem erop. Bij Langwaar. Ja, Armen Brouwer die slaat al op het dek. Ja, dit is in feite een onnatuurlijke reactie in de sport natuurlijk, Remy. Ja. Dat het even is en een keer is. Maar ja, met name Jouwer en Grauw die bleven een beetje bij elkaar hangen. Een beetje filezielen. Zo zei ze daar. Hij naar zijn hut gaan. Maar ja, het is natuurlijk de kanten meters van Langwaar. Die natuurlijk nou in het voordeel binnen. Maar ja, daar had er nou niet om. Want vader Wien hier voorbij zielen in dit plak. Ja, daar zitten ze niks mee op. Even de lange sleer er maar in. Zit je voort bij de zone maar op. Dat is denk ik een goede ontwikkeling. Het is wel mooi om te zien. Er wat mutaties natuurlijk. Maar het is wel heel krap om daar te kruisen. Maar, Dus we zielen nou net het smelle stikje in. We niet krijgt wat slachtoffers voelen, tenminste wat protesten. En ja, dat dit vereist dan ik alle creativiteit van zijn wedstrijdcommissie. Ja, dan ben ik benieuwd dat Dirk een tunnel leidt direct. Of dat ze gewoon strak om het eiland heen kennen. Maar dan zoals is, dan kan Jouwer wel wat omheen. Of leidt er direct een tunnel in beeld. Nou, die stiert net op een wedstrijdkaart. Maar hij leidt er nou wel, maar dat is een vervangend merkteken. Dus die maakt dan altijd een... die zien we nou in beeld. Dat is die oranje tonnen, ja, met een hele grote blauwe baan eromheen. Ja. En die kennen ze broeken en die kennen ze oorlel in het veld lezen als ze de wedstrijd onpassen willen. En daar gaan ze nou verkeersen. Omdat het toch onder krappe kant is. Het kruisraken in de lange sleer. En dat zal jou het prima vinden. Die zielt je nou al een heel eind voor. Doris Kip Muut, een voorsprong van een dikke 250 meter op de nummer 2, de Jouwer. Nog hield hij er achterom het Grauwsterskoetsje en daar nog achterom Langwaar. Maar ik Huzem zit je er over vlakbij, maar die komt nog wel wat leger uit. En hier die dat dan net zijn in de gaten. Want Snits komt wel heger uit. Ja, en daar zit Akkermek alweer bij. Maar ja, Huzem zegt natuurlijk wel welke slagende orenskoetsjes maken. Dus. En die sluit nou ook aan Huzem bij Langwaar. De Huzemers dus vlak achter Snits. Achter Langwaar zitten ze. En in het voor van de wedstrijd. Hier Geertje de Vries en Peteer. Maar de afscheid nemen de skipper. Dit is die laatste hier als skipper van het Huzemerskoetsje. Hoe dost deze wedstrijden nou? Nou, leek als vorig hier en al de jaren daarvoor. Ik zou net weten hoe het oors met waarom dat ik nou het laatste hier zie. Nee, maar hij is net gedacht van, oh, dit is de laatste keer dat ik nou Joert op Jennewoud zie. Ja, inderdaad, dat heb ik wel, maar het is net dat het negatief is. Ik heb wel eens iets van, volgend jaar heb ik het allemaal wat minder rustig. Wat minder druk bedoel ik. Ja. Want waarom haast krijgt op? Ik doe het nog sexy hier. En ik vind het gewoon heel erg moeilijk te combineren met het werk. En tot nu toe lukt het allemaal wel, maar het wordt gewoon steeds moeilijker en ik moet er te volle voor de waan. En dan heb ik zoiets van, dan verdier ik een aantal keren ik oud zijn. En dat jet net. Dat moest er gewoon wezen. Dus als het een commitment is dat nice komen, dan moest een keuze maken om te stappen. Ja, de heeft wel Jimmy Sein vreet in de tenten van, ja, ik moest soms 1400 kilometer rijden om even zielen te kennen. Ja, dus zo'n 100 kilometer in en zo'n 100 kilometer weer om. En als dan
Soms dan tiert, dan zei ze van nou dan bloot de snijs ik even thuis. Maar heel vaak dan is ik datums, dan moest dat spul op tiert leveren. Dan moest jongens weer om. En ja, dat op den duur ik zei van ja jongens, ik doe dat net meer. Want toen ben je binnenfitskipper. Ja, inderdaad, ja. En ik draai met mijn broer 2 weken op, 2 weken aan. En in die 2 weken in december is altijd een wedstrijd. En we zitten hier daar heel altijd 4 veuten richting Berlijn, Maagdenburg. En ja, het ben gewoon heel eind en dat stiert mijn gebied sinds hier. Dat wie Johannes Meter van Huzum. En ja, dat stuurt hem in. Maar dit zit hem net in. Ja, hij maakt wat afvallen zelfs al. Maar hij gele doseert hem een hele mooi slagmaatje. Ja, bij het eiland voor hem die tonnen houden ze hem bewust even heel heeg. Eigenlijk zien we niet. En waarschijnlijk hier bij een kramersjoen dat de wien om het eiland zich wat gunstiger weer hoe sturen wordt. En hij kon ze gewoon heel heeg oppakken. En zo pakken ze liedjes lang waar te pakken. We zien hoe het direct helemaal uitkomt. Maar heel mooi slagje van Huzum. Maar dat is een rondverdeel, ja. Dus die kan Sanne, ze nou dat hoekje helly kennen. Dan kan ze nou in 12 plak scoren. In 12 plak, ja. Dan loopt het dus net om zijn ziel, tactisch vermogen. Dat hij net meer scherp is, dat er stopt. Johannes Meter. En die scoot je nou een heel mooi slagje. Hier het misschien Sjoen in het eerste. Want ja, hij liet het je gewoon. De winst steen bloot. Het hoekje te helling. Ja, het hoekje wat ze krijgt lang waar net helikoer. Ik ben alleen benieuwd hoe Grauw en lang waar uitkomen. Ja, Grauw ligt er laag te delta in. Het is nog maar een liedskruisrakje natuurlijk. Ja, wat we maar nou zit in de van alles wedstrijd in. maar er zit van alles in die area. Ja. En gelijk draaien, zeggen ze. Ja, en Grauw gaat er achter en die zal op mijn gang wel dat hoekje helly willen en kennen. Lijkt dat de wien nou ietsje meer steen bleef. En dan ben we vooral benijd wat er voor Grauw met het Huzum-scootje. Want net als mij kan hij hem gewoon bezielen. De jouwer is wat heger uitkwam, maar ja, het is Huzum dat in één keer van een 5e plakje naar een 12e plak zielt. Heel knap. De wind dat wordt weer omdraaid. Het is iets zuidelijker worden dat het makkelijker bezielbaar is. Langwaar moest je straks een slagmeidje. Werd er van 12 naar 4 gang. En ook lijkt dit volle rommer te zien. De jouwer is dus een plakje ik weer omzetten. Liekers Grauw. En Langwaar is nog een 6e plakje. Scoot. En dan is dat duidelijk de kopgroep waar ik nog steeds bij zit. En hier zitten we in Efterheim. En dan zullen we even loeren naar de protestvlagen. Het vingen luidt Boppen, Waardzijn en Drachten. En Gitte tonnen heel rom onder helling. En maat rom te krijgen van Drachten. En ik rom te krijgen van Waardzijn zelfs. Ja. Maar die... En dan zullen ik het wienverschil zo stadig als hier zielen. En dan in één keer hier vrije wind van die BM en ken ze niet voort. Het is dat toch Zuidwesthoeken die daar ik wel mooi staan houdt. Het is toch nog Drachten die er nog wel voorkniepen kan voor het veen. Ik ben wel benieuwd wat de hele mannen dan zitten. Die dan niemand daar dan voor zitten. De hele mannen zitten. Nou, het lijkt erop dat hij een heel eind erachter zit, maar. Oh. Nog wel een drachterscootje voor het veen. Het is wel een mooie wedstrijd. We hebben wel van alles in zeer. Het is net geen carouselziel en alles achter elkaar om, maar wel
Maar het is echt wel een aantal slagen vooruit denken om goed uit te komen. En wat vind je van zo'n beslissing die de commissie maakt om net in die lange sleet, die rak die we daarvoor hielden, die nou te schrossen? Ja, prima. Dit is een hartstikke mooi cruiserekker hier op Personenmar. De hele man komt er inderdaad nog achterom, ja. Dan kunnen we weer eens even een tussenklassementje maken als de scootjes er nou bij lezen. Een heel eind op kop, nog heel tijd het Ljouwerter scootje. Daarachter een mooi opscoot, Huzum. 3 Jouwer, 4 Grauw, 5 Langwaar, 6 Snits, 7 Akrum, 8 Jennewoord, 9 de Lemmer, 10 de Zuidwesthoek, 11 Drachten, 12 Jereveen, 13 Wordzijn en 14 de hele mannen. En dan vermelden we even dat er 2 protestvlagen binnen. 1 bij Jereveen en 1 bij de hele mannen. Want die hadden koren even rekken in het cruiserak in de lange sleet. Dan ben ik benijd dat die vlagen steen bleven. Want Nou, werd de situatie ik net zien, hè. Werd net in beeld zien. Hoe het precies gang is. Helemaal nog hem goed aan het praten eerste 2 dagen. Juist maar een heel mooi resultaat, maar ik zaterdag op Grauw ging het hartstikke prima. Maar ze zijn nog net bij macht om vanuit die achterlijn wat plakjes naar voren te hellen. Dus ik verloren week de eerste keer dat Ries hield als skipper verzeld. de Lemsters. 2 Jelien. Nog kampioen. Want nota. Nou, nog net hele, ja, zo'n mooie wedstrijd op Grauw. Ja, juist er weer wat, tenminste qua resultaat wat teleurstellend misschien. Nou ook een beetje anoniem in de middenmoot. Voor hun best wel een groot gat en achter hun dus ik net direct bedriegen. Maar ik net bij macht om nou om een heel soort schip te nee, maar ik net om aan te sluiten bij Akrum. Nou, een heel mooi slagje van Huzum wat ze krijgt die op Personenmar. Het is net alleen nog dat ze voorbij binnen, maar er is gelijk even een heel mooi gatjeslijn. Ja, ja. En Grauw die ging nog achter Langwaar delen op Personenmar, maar Langwaar moest nog een keer draaien. En Grauw kon er wel onder trossielen om toch nog dat 4e plak te houden. We hebben Langwaar de route hiervoor, of 2 routen hiervoor, Loud bedriegen. En Remy moest om net op de eerste plak uit te nemen, maar weer tussen te komen, zakjes nou, dus nou naar een 5e plakje zakken. Het leek het iets makkelijker bezielbaar hoe stuurboord. Dus voor de wedstrijd wel jammer. Het mooie is dat er weer iets verderom is zo naar het westen. Dat je toch 1 of 2 slagen niet zitten moest in die volkensleed. Ja, nu gebeurt je net zo volle. Zoals zij het slim vinden. Zo het les nog alles heel win, denk ik. Want nou best hele afstand aan het aanlezen. Ja. Waar eens niet gebeuren kan nou een heel iets cruiserakje. Nee. Maar dat is... je moet wel scherp blijven, want die win kan altijd wel een beetje draaien, hebben we juist zien.
En dan wordt het wel kruisen en dan moeten we wel op een goede kant zetten. Dat scoort hier al weer aardig gewoon, hè. Het is, ze krijgt volle rommer weer. Zie je weer wat een legere koers. Nou, ze wordt om die BM'kes in de schillen, maar de vlagen mij en dan alweer wat omheeg. En dan aan we mijn gang de oelekriet in. Meer meters, maar wel sneller hoe die al staan. Daar zullen we ik een vlagen bij de Zuidwesthoek. Die hebben we nog net noteerd. Nee, en die ik kom aardig heger de Volkertsleerde ging. Dan heb ik links erachter die daar krijgt onderlei. Zal dan waarschijnlijk met drachten weer, want daar heb ik een rare vlag. Die moeten weer de hele week. Drachten, ik een rare vlag. Hebben ze nog wel wat de hoop dat er hier geen protesten waren zo'n. En dan moeten ze naar de duvelskamer, heet dat, hè? Ja. Ja. Wat houdt dat in? We weten het zwethokje, maar het duvelskamer, dat wordt ik heel iets slimmer hier. Ja, nou, ik weet niet precies wat het is, maar het klinkt net heel hoopgevend voor degene die er als verliezer bij komt. Als dat jouw dan toch een beetje de rond heeft, dan kun je wat voortrennen. Hè? Dan wordt de afstand wel wat groter naar de nummer 12. Zullen we toch die commissie de hele tijd dwaande met de ton, hè? Ik bedoel, deze nog wat heger ingooien hier, dat er toch nog wat meer een langer kruisrakke persoon sleet komt. Nou, dat het kruisrak op Saonemar wat groter maakt. Ja. Huzum krijgt wat van profiteren koer. Om dat hoekje wel in één keer te halen, moest dat hoekje nog wat verder brengen. Maar ik kan wel even maar wachten, want de eerste skippen ben er nog net. Ondertussen zijn we al goed oorloeren aan het ontzielen. Dan ben ik benieuwd wat voor creativiteit deze commissie nog uit heeft kennen. En hoe lang ze nog teruggaan. Ja. Want voordat de lijst ik op een noemer binnen, dan... Ja, nou, ze zal direct nog een keer de Saonemar ook in, denk ik. Omdat ze daar ook met die tonnen bezig zijn. Het is een kwestie van verschrikkelijk goed. Commissie daar lezen, zullen we nou de tonnen die erin gooit is. Zullen ze dan nog een keer helemaal de Volkertsleert in maat of zullen ze die ronde en dan gelijk... Ja, ik verwacht wel de Volkertsleert nog een keer in. Maar dat ze direct zijn. Jouwer die krijgt Huzum op brand. Ik heb er hier achter dit Louterscootje de leer 3 wordt. Jouwer die rent op bij Huzum. En zul je het dan weer hier om nou, boord om boord door de oelekrieten te gaan? Ja, het is nog wel iets eindje, hè? Ze binnen er net. Nee, maar een beetje dezelfde situaties krijg ik met Grauwe en Jouweren. Alleen nog uit Jouweren op het orenplak. Toen ran Grauwe Jouweren op, nou rent Jouweren Huzum op. Maar Grauw keerde toen toch wel voor hem nog even wat te remmen. Ze kon nog wel achter elkaar door die oelekrieten heen. Wil ze toch lieken dat er in de Jong gewoon de gok weer dat hij op die te voorbij is. Maar Safir ben we nog net. Nee, hij zal maar iets boven sturen. Ja, maar het lijkt het heel eenvoudig in dat heel windstil. Maar het is constant met die vak vieren, vak weer gewoon scoort, vieren, scoort weer gewoon. Nou, en als dat net helemaal goed is, ja, dan rennen ze die op. Of
En als het wel goed is, dan kun je het zelf in opruimen. Dus er zit zeker nog wel wat in als het helder is. Alleen de hel is het vaak net in, maar in. En dat is op zich best wel een gotje tegenzielen of een gotje creëren. Maar om echt in te hellen, dat is vaak wat regen. Constant in de Turen. En nu hebben ze een lintje onder het stokje. Om te zien waar de wienwaai komt bij het Ljouwersgoedje. Ja. En het is toch weer Huzum. En dan zie je de hele dag die stok maar omheen gaan. Maar dan heb je ook wel kramp. Nou, dat is met name dit stukje even, denk ik. Het lijkt het haast dat Rinus de Jong voorop zit, maar dat is een dubbelganger. Maar het is wel even een oor die even het helmhout vasthoudt. Wat een hele dag sturen. Concentreren, ga je er de moeite mee? Nee, daarvoor zit je daar. Dan staat iedereen zijn taak en dan moet je gewoon minimaal wel 12 uur in de bank kennen. Een Akkerum die je bij Snits oprent, maar er bewust voor kiest om wel aan de binnenkant te kiezen. Ik zei, als ze dan straks kijken, dan ben je wel bovenst. Jou die haast bij de gijp is. Het hoekje werd de gijpen, maar er links in beeld. De afstand bleef tot hetzelfde. Die zouden nog steeds erin uit en uit. Al is hij natuurlijk nog gigantisch. Ja. 250 meter naar de hele tijd. Ja. Maar zij hebben de oelekriet halen, dus ze hebben wel het stuk gewoon wat de minste winst hier. Dus het Celaan wil ze misschien weer iets verder uitrennen. Huzum voorop. En dan voor de Jouwer, want Huzum nog heel tijd op een tweede plak. Doelekriet in. Lijkt het wel dat ze hier met iets meer gangen wie naar die oelekriet gaan dan dat Loud krijgt al. Loud hier echt een dreefstikje krijgt naar die gijp op dat hoekje. En dan is je daar wien wel behoorlijk nog in de zeil staan. Met Jouwer die weer Huzum oprent. En die pakken gewoon wat wien uit de zeilen bij Huzum en daar is op. Dus daar een beetje remmen we terug. De fok wat losser te gooien. Want die feit is dat net het plak West-Wezen worst. Nee, want dan lijst er maar de gijp aan, dan lijst eronder. Nou ja, en dat, als er dan net bij komen is, dan lijst er 4 onder. Ja, dan kan het samen wel dat Grauw die weer te pakken heeft. Hij is hier wel iets rond, dat het iets meer meterzielig is. Want Jouwer nog iets naar stuurbord gaat vanuit hun schoen. En de gijp iets verder door, dan kun je maar iets meer rond en dan wel weer een gotje creëren. Dat ze net te snel deel houden. Nee. Snits op een 6e plakje. Nou de oelekriet in. Heeft er nooit zitten terug Akkerum. Stabiele race. Deze skippers. Meestal even een protestreet in die middenmoot, maar daar binnen plakjes vrij constant met Snits.
Akker, Lemmer en Jennewaard. Weinig mutaties daar. Het is Grauw dat beziekt hem ertussen te stekken bij de Jouwer. Ja, Jouwer reageert wat dadelijk loert drukt en toch wat omheen. Het is helemaal goed inschat om dat even voor de loerte te zetten. En dan pakt Grauw al wat winnen te halen bij de Jouwer. Ja, daar hebben ze weer de hooligans uit Jennewaard. Al gaat het natuurlijk nog hartstikke vriendelijk hier rond daar. En moedig je ze Sieberen van ter Wischouwen die hier zijn eerste hier op Jennewaard zielt. Het waren hier op het schip, maar de eerste hier de wedstrijd omdat hij hier net terugging. De Lemmer, die zielt de hele tijd nog een beetje op het achterste plak. Die zit vlak voor Jennewaard. Ze wordt er een beetje dieper in. Het is hier ook heel wisselend hè, qua dieptes. Ja, ja. Hier is het even spannend. Kan Grauw de opsteker Nessie van de Jouwer krijgen? Ja, dat wordt in deze positie wel dreig. Richting die tonnen ek. Dus heel er wel verkiezen om iets rond te doen. Opmerkelijk lang waren die in de eerste routes best wel naar Lautar half jaar weer om Wien en heel Wien. En nu dat gaat met Grauw ook net tegenzielijk hè. Terwijl je auto alweer haast bij de onderste tonnen is. Dus ik verwacht je dat ze dezelfde route weer zullen en voort bij de zone maar op gaan zullen. Het is wel jouw nou dat het gaat groter maakt. Meer dan 300 meter. Nou even benijd. We hadden net scootjes jongen die boord aan boord door de Oelekrieten kwamen. Maar hier Lemmer en Jennewaard die dat liedje te bezieken. Nou ja, qua rond te kennen dat ik wel. Het is alleen nog krap. Ja, dan wordt hij nog wel de scoort helemaal binnen loopt. Dus toch wat remje wel. Ik denk sterk dat ze hier al kijken kennen, toch? Dat lijkt het mij ook net, maar het is. Ze liet hem ook een beetje vallen. Het lijkt me nou net zo verstandig, maar ja, daar komt ik aan walen. Misschien met Lemmer ik wel een beetje meer rond de Jan. Nou, je kan zo alleen maar met elkaar praten. En nou is het opletten maar de scoort de meesten. Want Mars natuurlijk maar in Tuur net het op een scootje rijtje. Nee. Maar Mars wel rond H en Lemmer neemt wel rond en even naar de wal. En dan wordt dit het zeil nog weer 4 letter in. Dan is alleen even de vraag hoe 4 is het nog naar dat hoekje wat ze grijpen matten. Dat is nog een stukje. Mooi om te zien de bewegingen van de pijlstokken. Dus juist iedere keer een rondje in het water gaan. Ja. Onder voor het grutzeil. Dat is de pijlstok die we in die vorm zetten wordt. Maar ik mooi in beeld bracht hoe die manoeuvres ben. Ik heb gezien, Jennewaard viert het zeil meer dan Lemmer. Lemmer steekt een beetje op. Ja. Het hoekje komt er een bochtje om het verzels. Ja. Maar gewoon wat aardig het midden. Hè. Ken natuurlijk nog wat leger. Ja. Nou, het midden daar is het meest diep. Dat het het minste last van de stoel ging naar beneden. En dan kist ik de meeste snelheid meidje. Maar ja, Jennewaard neemt de wien wel uit de zeil bij Lemmer deels.
In ieder geval van de Fok. En dan is de vraag dat ze op tijd het Lemster scootje in het skaat van de wien zetten kennen om straks voor de wien weer voor de te grijpen. We hebben even een tonnenrekken, maar dat mooi. Want dit is net een tonne van het wedstrijdwetter. Oeh, je wordt dreig Stewart. Ja, ken hij er weer tussen. Huzem. En daarachter de Jouwer. Dat is Krapowen. En wat Graude er nog weer tussen. Zitten deunen op elkaar. Lijkt het al hier goed te komen. Ja, en de Jouwer komt daar toch wel een beetje heger uit. Maar ja, laat ik even stil. Is Jurgen de Fok helemaal invallen. Maar die wil natuurlijk Grauw net boppen hem gaan. Ja. Dat Maar Jens de Tinus Lood krijgt wel van Douwe. Die zei Fok los. Hij wil in ieder geval net geen ganger herinneren. Dat er hem er wel boven prikken koe. Dus hij leidt er nog wat boven. En dan verwacht ik dat daar niet in een tussenklapje van zal. Wie even spannend. Rinus moest ik even goed aan het helmhout scoren. Ja. Om vrij te houden van Huzem. Nou, dus Huzem die kunnen we het heger oppakken. Wij. En die had natuurlijk wat minder heen en weer rakselen. Het is Jenne wordt net slagen om de Lemmer helemaal in het skaat te zetten van Siwien. Ja, en totdat zij met elkaar in de street binnen, zoals daarachter, ik de nummers, wat ben dat? Het zien over het overtredje, 14. De hele mannen sluiten daarachter, komen die weer dichterbij. Dus zij liet je onbedreigd op overwinning uit te gaan. En dan hebben we het over de Ljouwerters. Die al een heel lang voort binnen hun eigen slagen kiezen kennen hier over de Sannemar. Drachten naast de Zuidwesthoek. Wils de Zuidwesthoek. Aan de binnenkant Leiden straks weer het vaardeel van de Gijphad. Het vierde vlak achter. En ja, had er helemaal toch weer een beetje aansluiting van op wat zijn. Ja. Wie een hele eind in de terrein. En dan ben ik wat daar nog voor verhoring in komen kennen in de terrein. Zij binnen zo'n maar alweer uit, denk ik. Dat zij nou in een klap de volksleertel weer ingaan. Dat is efficiënt en met een hazardie. Dan komt er nog een tonne. Ja, die lijkt hier wel. Dus die maakt hij nog wel even. Hij maakt nog een slagje, mooitje. Niet meer Ja, de gewoon. vraag is... Maar ja, hij is best wel onderop, denk ik. Maar waarom laat die tonnen eruit? Als ze hem inderdaad inkwarten dat ze net met de volksleert in hoeven. Maar dat lijkt het me sterk. Oh, nou, ze hadden tonnen. Dit is dus een vervangend merkteken voor de tonnen die de Volkertsleert verderop leidt. Dus deze moeten ze bakboord ronden. Ja. Dus hoe ze net met helemaal de Volkertsleert uit. En dan je ze nou al de Wallis. Trodde Oelekrieten nog een keer. Dan de lange sleert in. Dan zullen ze nog even die tonnen ronden maken daar in de lange sleert. En dan op hun noemer finishen. Dan komen ze nog kruisend weer om door de lange sleert. Nou, dan had de commissie Jenne Waardje alle
alle moeite dienen om van alles eruit te halen en om een prachtig mooie baan erin te lezen. Ja. Ja, zeker omdat het de laatste 2 keer weer die volk leert ik makkelijk bezielbaar. Dus een strak en heel stuk. Dus voor de wedstrijd hartstikke mooi om het zo te doen. En Huzum zielt keurig nog hield dit op een 12e plak. En liep het ik een aardig afstand te nemen. Ja, dat zien we nou mooi van de Jouwer en Grauw. Ja, zo Grauw goed ze op zich net voorbij. Die zoers op noemer beide pakken kennen, maar dan moet ze wel in de beurt wezen. Een Grauw met een 6 en Jouwer een 2 en Huzum een 3. Dus dat betekent dat Grauw ongeveer 60 meter, wat minder dan 60 meter achter Huzum finishen moet en iets minder dan 80 meter achter de Jouwer. Nou, vallen er geen atoombommen of rare dingen, dan kan deze man Willem Zware haast niet meer komen. Die is alweer onderwijs naar de Oelekrieten. En dat gaat tussen Huizen en Grauw. Dat is aardig rut. Het zal wel zo wezen dat Grauw de Jouwer in het klassement altijd zou ze nou zielen voorbij gaat. Ze kunnen ook nog vertellen. Maar Grauw hoeft hem net voorbij, hè? Nee, ze zijn Jouwer met een 2 en Grauw een 6. Dus daar zit ongeveer 80 meter tussen. De skepslengte altijd al 20, dus die best sowieso al kwijt. Hoe groot is het gat tussen Huzum en Grauw? Dat is straks de vraag. Ja, maar het is nog een heel eindje. Want dat moet 60 meter werden. Ja. Nou, dat is het wel. Dat is meer. Volle meer. Het is 200 meter op de stuit. Ja, dat wordt groter en groter. En nou efficiënt kan Grauwer nou tussen wat bij Rinus de Jong van de Jouwer. Die is het risico aan. Dat is heel wel. Dat is wel gewaagd. Dat nou, ik zie ze nou wel vallen, want ik bedoel ja. wat... Maar dan had Jouwer die ton al een heel eind onder ziel. Want Grauw hier in principe wel indraaien kent. Maar ze weer het net. Dit ben kampioenschapszielers. Die weten gewoon dat het totaal geen enkele zin had om nou iets in deze fase van de wedstrijd te weren. Ja. Ze zielen oer halve wedstrijden. En ze baseren het even. Ze kennen het wel, kent net. Ze moeten dan ook 100% wiswezen. Oh, is net weer je dat. Ja, maar ze hingen hem heel rond. Moest je erbord en nou, ze kwamen gewoon zien. Heel verstandig besluit is van de wedstrijdcommissie met nog een keer die volk sleert in. Maar als die sleert in Jos, dan is het er net heel volle wie meer. Ja, Langwaar kan daarvan profiteren. Ja. Die gaat er wel tussen. Dan hier Grauw toch even. Jij er een keuzemaatje matten. Ja, nou, ze hingen hem heel rond moest hij erboord en ze konden er wel indraaien. Maar wel met het risico dat Jouwer iets gang krijgt hoor, en is bakboord stuurboord.
Jouwer mij dan, die hoeft dan net uit te wieken. Maar voor Grauw is dit nog net een probleem. Nee, maar dan wordt afstaan en Jouwer echt weer grutter. Dit wordt grutter en de binnen er net, want er zit ik dan een kruisrakje in. En het is gewoon Langwaar. Die gewoon maar een heel soort gong trossiele ken. Ik een goede tonronding waar de Jouwer en Grauw is helemaal verdeelleiden. Sjuwen nou ik, maar wat voor snelheid Langwaar op de juiste zone komt. Ja. En wat doen ze dan? Je ze nou weer remmen. Maar dit is Jappie Visser van Snits, denk ik. Hebben we nog eens goed in beeld. Dat is hem. Die is in dit kruisrak. En dan ben ik benijd hoeveel het gong Langwaar had om de Jouwer nog voorbij te gaan. Jouwer is ik op snelheid. En ik voor Langwaar hield dat het net de Jouwer voorbij hoedt. Nee, om hem voorbij in het klassement te gaan. Nee, precies. Nee, maar die Jouwer die oerzielde die tonnen gewoon heel erg. Grauw woeder wel tussen, koerder wel tussen misschien. Maar het was het risico net te nemen, omdat ze hem gewoon heel goed stuurbaar en die kon er op zich prima tussen draaien. Maar omdat Jouwer zou om die tonnen gaan, ja, moest Grauwer achterdel. Ja, en dan ontstaat het god voor Langwaar, die daar wel mee gang in kan. De noemer Zoan in de wedstrijd. Vorige weer kruisen op de zone, maar en dat is Akram. Woon het protest. Kregen ze juist er uitslag van. Maar de situatie wie op Grauw. Maar zij je hem Sieber van de Wiska die daar het slachtoffer van wie. Of die het protest verleer. In Hegenberop. En dan ken de situatie nog verhoren. Jappie Visser van Snits. Heel stabiel in de middenmoot. Constant op dat het zesde plakje mat naar 5. Maar dan moest er al vrij snel belezen aan een Grauw. Voor naar de start al. Wie aan de woord krijgt in de slag met de Lemmer. Ben ze nou met ze. Ja, zien dat ze de Zuidwesthoeken van zich al horen. Zeker op finishplak. Zuidwesthoeken kennen het zien. En aan de woord naar Zoan. Lemmer had het ik wel dreig. Die zie je er wat tussenin, maar die shirt nou ik dacht hoe het op hem komt. Waar het net regen had, dat is Willem Zwaga van Ljouwert. Die had een heel soort energie besparen, denk ik. Mooi vrotten en wrekken en achterom Sjen. Ja, in het begin waren ze even bedriegen terwijl Langwaar. Maar dan hij zonder probleem. Bleeuwen concentreert. Want ja, daar in de vierde links de show de achterbleeuwers. Die had ik Willem Zwaga al in het vizier. Het applaus klinkt al. Ken ik net volle meer mis, maar ze met nog wel om die tonnen, toch? En dan, ze mat nog op de tonnen. En dan is het een kruisrakje naar hun plak daar, ja. We hadden de meest gekke dingen zien in de sport. Waar je van denken van... ja. Wat er nog gebeuren kan. Olympische spelers of Olympische zielers die de finish missen. Maar ja, waar we het nou net neemt, is natuurlijk een famke wat je maar... Famke, vrouw. Maar een paar kilometer wij wen het. Maar het bouwmeester. Die juster op... Nou, zonder te zien, dat klinkt heel raar. Maar de wedstrijd waar alles komt dat het te min wie. En ze hier als zanggrote marge opbouwt. En Olympisch kampioen waard in de Ilka-klasse. De lasers hebben ze vroeger nemen. Fantastische prestatie. Beste Olympische zielster eer. Ja, van de hele wereld. Van de hele wereld. Van de hele wereld.
op 4 Olympische Spelen, 4 verschillende medailles hellen. Alle kleuren, 2 keer goud. 1 keer zilver, 1 keer brons. Fantastische prestatie en de verhalen ken je hem volgende week een keer jaren, hoop ik. Want dan is broer Roelof Bouwmeester. Ik altijd haar coach, dit hier net, maar je hebt iets wel altijd die neemt 10 plak in. Ja. En dan ben wij ik heel nou benijd naar zijn verhaal, want hij wierde wel in Frankrijk. Ja, hij heeft wel, Erik. Ja, hij heeft wel een rol in de begeleidingsstaf. Of hier, had er. En met name ook omdat hij de ervaring heeft als coach van een Olympisch traject. Maar dat mooi was Fries en ook Rutschop geweest. Absoluut. Famke dat Jere gewoon hoe deze wetters ik zield had en wedstrijden had. Zo'n hege prestatie helpt. En nog heel tijd het stokje omheen. Concentreert tot de laatste minuut. Dat jouwt ik wel aan. Hoe concentreert Willem Slager? Nou, daar ken ik van alles over het Husum. Die zit ook al in Wielbiet Hotel. En ja, die komen wel met wien van achteren. Dus er hoeft maar 1 vlaagje gunstig te wezen. En voor jezelf wat minder gunstig. Dan... 2 Jelien maken. Jouw dat mooi op de Veenhoop. Toen leidden ze haast een 300-400 meter voor. Op nummer 1. En ja, ze kreeg de achtereind zo'n grote windpoester dat ze uiteindelijk 5e waren. Ja. Het ken al je. Dus je wel dat de omstandigheden Juwet wel wat wisselen binnen, maar net extreem. Nee, en ze ben eerlijk. Wat bedoel je mee eerlijk? Nou, dat er net hele grote verschillen in zitten. Dat er sommigen met wien van achteren komen en dat er ook samen naar voren zielen kunnen. Nou, als we even op het helm houdt, is het een bordje met Fios. En dan even de kijkers vragen. En op Dijkelen, wist je wat Fios betekent? Ik heb wel een idee wat Fios betekent, maar net in deze. Fios, dat is een oude scheepsnaam. Dat is vooruitgang is ons streven. Oké. Dus nou, dat slaagt het wel, joh. Dat, als het bordje Joert voor het eerst op zit, dan denk ik dat dat erop zitten bleef. Of je hem er correct opzet. Dat zou ik kennen, ja. Ik ben Skippen, die zei Jette. Een leuke knipeer op het Leeuwarden scootje. Yes, ze direct wel wat wind krijgen, Matten, vanuit de Zonnemar. Ze is dan maar een vlaagje wat verder die lange sleet in kennen. Nou, we binnen nog net. En we binnen al. Husum komt er wel dichterbij daar bovenin. Het wordt een lange dag, want het is al 4 uur west. Ja, ze is heel oud voor het net bedriegen, maar het is nog net klaar. Zeker dat zij hier net zo volle wind hebben. Er staan direct wel wat rimpeltjes op het water. Zelfs loert er nog weer in. Ja. Het is nog even billen knijpen. Zeg ook wat marge. Dus je toch achter dat er wat meer rimpeltjes zitten. Hè? Ja, van achteren, ja. Nou die achterhoede zit. Ja, en dan heb ik nog wat mutaties. Want dus juist Grauw die echt lege kant kiest. Van dat hotel. Terwijl Langwaar echt wel wat heger zit. En je ziet echt nog wel wat meer wien. Als ik het goed zeg, bij het Vinje vlagen bij Wappersjug. En dan had ik het door een protest vlagen. En bij Drachten net meer. En bij de hele mannen net meer. Dan hier de Zuidwesthoeken er ik nog in. Het liep het dat de protestvlagen er al hier uit binnen. En dat, ja, een protest is protest. En dat een goed jet het zo. Maar
het vertjent deze wedstrijd als net. Wat zijn? Juster een mooie treddenplak. Kwam Joert van een tredje in de plak aan en Sielven op een 11e. Dus had ik vooruitgang. Ja, met een vraag hoe dicht dat ze nog op de Zuidwesthoeken zitten, had die ik nog op noemer pakken kunnen. Want er zitten 3 plakjes tussen. Ja, de Veen lieken veelbelovend. Ja, ze komen er net uit. Maar ze komen er net bij. In het begin van de wedstrijd gelijk al een ontelpak. Maar waar ik weer ompakt en wrakselt nou in de achteraan de hele tijd nog in gevecht met drachten. Wat zijn in de hele maanden. Nou, Ljout kreeg er weer nog weer. Dus de Fox stiet vol en Huzum had hem dan net vol. Dus hij kan over uitrennen. Komt wel wat broers voor de kop. Dus die zal nog wel mee wat meer gang naar die tonnen gaan. Waar ik weer ompakt en wrakselt nou in de achteraan de hele tijd nog in gevecht met drachten. Daar zullen we ze drone in de loft. Die deze prachtige beelden maakt hier boven de oude veen. Nou, zit er gewoon er even in. Ja. Bij Ljouwert. En Wils Huzum nog terug dat Wien weg hinnen met al die BM. Maar ze moeten direct nog wel dit hele stuk kruisen. En dan even waarom komen we naar het begin van de wedstrijd. Precies, hun bootje staat vooraan in de lange sleet. Ja, maar in het begin van de wedstrijd heeft het dat het met name de achterste die moesten nu zo'n maar al kruisen. Terwijl Ljout of wordt dadelijk heel in de volgende sleet in koer. Dus dat betekent wel uiteindelijk hebben we wel alle jaren volle kruist. En dan heb misschien de achterste nog wat meer voordeel gewoon. Want die heeft kruisen kent op een Sonemar, wat er iets rommer is. Dus het is maar iets langere slagen. En die hebben gewoon met kwartere slagen verder kruisen. Wat ze hem finishen om het tonnen heen en dat hem nog net omdraait. Nee, dus ze gaan nou om het tonnen heen. En dan het kruisrakje nog een plak daar. Dat heb ik teruggeregen. Ja, zo wat meest eerlijke werden. Ja. Maar dan zit er nog wel wat in. Dat zal net wel wat achter. Ja. Dan zul jou het net volle lezen ha. Nee. Ze denken hier en wat voor hier hebben we net veel, dus wie doet absoluut net een kwade wedstrijd doet. Nee. Het is wordt straks krap om alle uitslagen en alles op tijd te krijgen voor de prijsuitreiking. En het wordt nou, ik bevestigen van onze meesken op het wetter, want wij hebben ze overal op het land, op het wetter, in de loft, in het schip. Om te zien wat er maar de wedstrijd bad, dat alle reden vlagen binnen in Lutsen. En dat scheelt natuurlijk wel weer tijd voor de protest, voor de prijsuitreiking. Ja. We zeggen Ljouwert. De hele dag is al op kop. Ik van nummer 1 aan starten. Hier wordt reging begin. En die gaat nou zijn laatste kruisrakje in. Onderwijs met een hele grote voorsprong. Een 500 meter is dat zo langzamerhand worden. Op de nummer 2 gaat hij het kruisrak in. En zie ik het dan als eerste. Nou, dat bezie ik het er net eens. Maar de dotter gewoon ik. Die voorziening door ik nou wat het waan. Naast een bordje daar op een kant te zien. En op dat bordje van Ljouwert staat nummer 1. En dat is het bordje wat voor op het schip hing het. Maar dat is het startnummer natuurlijk. Waar er op starten is. De gong erin houden. Dat is belangrijk, maar dit is een heel lastig slagje geweest. Ja, het is net heel breed hier. De glokken wat jip, dus het soort kan er wel onder. Want je komt ook die grote vrachtschepen terug, hè? Die naar Drachten te gaan. Ja.
Ja, maar hij is harde gang wel in. Ze houdt de vak best wel lang bak. Ik denk dat ze best wel wat voortvallen. Maar dat er hard wel wat gang en dat doen ze wel goed. En dan zitten ze met die gang, ze direct wel bij die waldel gliedje willen. Samen met name wat meters te maken. Dus eerst mijn gang en dan direct de hechter te pakken. Nou, het klapper van de vakjes stiet je nog mooi wien, dus dan kun je de gong er in horen. Wil ze nou toch zeggen dat derde verschillen dat ik wel wat groter worden ben, hè? Ja, maar hier is al lang waar al messengeren. Die lijkt rijk voor grauw. En die loopt dan over achter. Ja. Man voorop. Haan omheen, rug is gewoon koers. Het vingertje in de links en rechts. Beetje vallen. Dan denk je, shut, die skipper dat zelf net. Nou, de fok is de eerste indicatie, hè, hoe je weet waar de vlagen erin komen. Ja. En dan komt Willem Zwara hier ik heel mooi uit deze 3 dagen waai, hè? Want het is altijd een wichtig voor het kampioenschap. Ja. Hoe je presteert haar op deze nauwe wetters. Juster, ik al aardig wat skip min hellen. Ja, we zijn wel benieuwd hoe het grauw nou lang waar voorbij gang is. Dat hebben wij even mist. Lijkt me straks wel te zien dat Grauw wel de onderkant koos bij het hoteldel. Het is wel opmerkelijk zijn dat ze er daar onder tros hield binnen. Maar... Al een hele mooie overwinning voor het Ljouwerskoetje. Fantastisch. Juster Seks de plakje op de Veenhoop. Winnen ze natuurlijk volle meer van achteren starten. Ja, van Viertje. Van Viertje daar. Ja. En dan ben je nou wel op zijn eerste starten, maar dan behoud je je positie. Dan kom je hier mooi zo min mogelijk punten. Ja, deze nauwe wetters hoor. Voordat we naar Terhennen gaan, lijkt je wel Grauw en Ljout om er bovenste plakken te strijden. Heerenveen had... Ik weet niet, het hangt er een beetje vanaf wat ze wordt worden, maar dat zal wel op zijn beroemde 10 punten worden. Dat wordt al een behoorlijk gatje in het klassement. En daar komen straks de boordjes in het zicht. Ze zijn net heel groot. Waar die meesten op een wal zitten. Geen fouten, mooitje. Nee. Dan maar een extra slagje. Je kan alles... Nou, als je met snit hier rond de Jan. Dat Sjorbots Wal heeft wel voorrang in deze wedstrijd. Ik weer een heel soort meesten hier in de woord. En
Ja, we nemen toch nog maar eens een keer eens even een hulde aan de wedstrijdcommissie. Want die hebben voor op alle plakken haast we meestal zitten. Gaan ze de scootjes deel houden. Om ze optimaal te genieten laten van de wedstrijd. Joert, je ben jij wat. Ja, maar ik goede beslissingen aan. Door de eerste keer net de rollenkritiek te gaan. Door deze laatste keer net helemaal nog een keer die volgens leert in. Maar wel gewoon jeder bij de rollenkritiek in. Dus ik denk een hele mooie, eerlijke wedstrijd. Met omstandigheden die voor iedereen gelijk binnen. En ik zeker met dit laatste stukje kruisen, want dat hebben we in het verleden ook wel eens mee maken, dan we gewoon oorsom finishen. Ja, dan win die achterste echt wel in het nadeel. Het gaat is nog wel grut naar die achterste taal, maar daar kan best nog wel wat wisselingen niet zetten op nummer finishen. En dan Want ja, het is natuurlijk voor was het publiek ik trakteren. Ja. Maar waar ze het meest trakteren, dat is hier Willem Zwaga, Ljouwert. Die nou 2 uur en 20 minuten hier de oerwinning pakt. Dat kunnen we wel zeggen. We moeten natuurlijk zoveel skippen tussen zitten. Nou, dat zitten er. Dat is een schitterende oerwinning van Willem Zwaga. Mooiste bemanning van het Ljouwerter scootje. Nou, ik krijg zo juist voor het zeil naar beneden. Om in ieder geval die oorskippen die er nog omkomen zo weinig mogelijk te hinderen. Ik wil wel even met Willem praten, maar ik wacht eventjes op mijn cameraman. Dat ik de meesten die televisie sjoggen het interview met Willem Valkje kennen. Willem, van harte lok wens ik me deze overwinning. Dankjewel. Wat is het verhaal van de wedstrijd? Zenuwslopend. Ja, dat kan ik me voorstellen. Je starten op het eerste plakje en dan viel stikt die druk eigenlijk van we moeten eerst blijven. Ja, ik doe het lauwer om van achter naar voren zielen. Dat ik heel eerlijk ben. Ja, maar dit resultaat is mooi. Ja, zeker. Ja, Juster wilde ik een beetje winnen. Ja? Maar, oh god, ja, maar je moet nou maar een foutje te doen en het is klaar. Hè? En we hier neven Langelaar, die pakt dus hier op het hoekje even. Die heeft dus een beetje leven litten, want die kroop ertussen. En we hier nou praten de eerste route net oude hoeren. En dat die er wel. Dus toen ziet hij er eigenlijk ertussen. En toen zijn we dat zien, maar dan voelde ik wel een beetje gelijk in. Maar dat praat hij hem onderling aan? Ja, als je wil gewoon een gotje maatje. En Harmen die kwam natuurlijk van het vierde plakje. Of vierde... En die loopt bij mij. Dus die wie op zich wel blij natuurlijk. En dan word je eerst een gotje maatje voor jouw hoeren. Dat praat je eigenlijk altijd stiekem met iedereen nou, hè, die achter je loopt. En het leek er even op dat dat net hier, maar dan heeft het me nog keurig gehouden. Dus daar ben ik wel blij mee. En daarna dan is het rond en dan is het vetje. Dan is het makkelijk hè, dat iedereen dan Safaron luidt, dan wordt iedereen eerste. Dat is net zo speciaal dan. Nou, net zo beskieren. Nou ja, het is wel speciaal natuurlijk, maar ik bedoel, dan al je rond te is het heel makkelijk zien. En de rest met al je prutsen en om elkaar tinken en dat hoe wij net. Dus dan... Dat weer je hem gelokt, denk ik, hè? Dat is dan strijd om het tweede plakje weer. Want daar kon je hem voortkomen. En zij ziet hem al koren het oude hoeden. Ja, maar daarom word je vaak zo, die tweede dan ik onsluit, zal ik maar zeggen. Ja. Dan gaat het om nummer 2 of 3 en 4. En dan heb je daar wat meer rond in als tweede zijn. Dus daar hopen je dan op. En een ronde letter vecht je dat onderling wel weer uit. Maar ja, dat hun raakt niet gevecht en kon maar bij Futten zielen. Dus hartstikke best. Ja, 0,9 punten, Willem. Die kan goed broeken. Ja. Ik vind ook dat elke keer wel gebruiken kan. Dat slaagt het altijd natuurlijk. Maar daar gaan we altijd op voor. En nou lekker op Dromme Wetter. Voor mij gaan we maar 6,1 punten naar Dromme Wetter. Dus dat heb ik wel eens minder hoor. Dus zien we dan weer eens. Ja, een goed begin. Ja, nee, ik ben dik op schik. Kijk, hartstikke relaxed, hè. Joert en Juster. Juster is makkelijk. Dan hoef je alleen maar in te halen. En Joert, ik bied je geluk natuurlijk. We hebben een sleepstartje, dus je bent er al op het hoekje. Als je dat al in het hebben, is het weer heel los. Maar je moet ook eens een gelukje hebben. Vaak heb ik het net. Maar nou doe het wel. Misschien is dit in hier. Ja, hoop het. Willem Zwaga dus, met het Ljouwerter scootje eindigt Joert als nummer 1 op de wedstrijd bij Jennewaard. Ja, ondertussen hebben wij weer een skotje. Maar dat zal voor het grauwste scootje wezen, denk ik. Dat het toch nog de jouwere inhellen had. Die ben op het tweede plak eindigen, Gele. Ja, en dan zal Huzum tred worden. Of...
Want Huzum, die is voor de Jouwer, dus die zal red worden. Die zullen naar Wossiel. Grauw zit erachter, maar het bordje van Grauw stond natuurlijk volle verder voort. Ja, nou moeten we graag dan zal dit Huzum hebben. We zullen geen hand omheen op de scootjes. Dat is even, dat moet Huzum wezen. Dus mijn liedse slag om hierom zeggen we nou dat de top 3 bekend is. Het is 1 Jennewoord, 2 Ljouwert, 3 Ljouwert, 2 Grauw en 3 Huzum. Dat is lang waar, vierde worden. Die is Jouwer ook voorbij. Huzum die had natuurlijk nog net niet onder, maar het zit wel griffel wezen, want dan zullen we net echt mee zien. En daar is weer een schot. Het zal dan lang waar wezen, verwacht ik. Die moest naar 4 jaar. Dit is... we krijgen vanzelfs altijd net jeder de beelden of de uitslag van de commissie, want die bepaalt het. Dan moet je al bij ieder bordje staan. Wils de Zuidwesthoeken nog onderwijs is, had Huzum al het schot gehad. Dat maakt haast wel. Ja, Huzum moest naar 3 en lang waar naar 4 jaar. En dat gaat groter dan 1 schipslengte. Dus Huzum weer wel voor lang waar. Ja, dan wordt op het Thuiswetter. Zielt op een nieuwende plakje. Mat natuurlijk nog om het tonnen heen. Wils daar op de achtergrond. Grauw al finished is. En de wien ik even weer voort, hè? Ja, dus nu even dan eens keer goed tegen dat Akram op snit zit. En op een finish zitten 3 plakjes tussen. In de lijst beelden weten we net tegen dat hij op elkaar ziet. Is zo wel dat de hele mannen Heerenveen en Drachten voorbij is. Die had toch weer even een heel... En wat zijn zelfs. Toch wel knap die van de hele mannen. Hier wat plakjes verlennen leiden op de stuit heel naar achterop. Hier eerst het een beetje als teleurstelling. Bij het Jennewaardse scootje. Ja. En hier snit een Akramek. Er moet een 3 plakken tussen zitten. Snits moet naar 4, en Akram naar 8. En daarachter een Lemmer die naar 9 moet. Dus het kan wel even spannend worden. Het Snits wil dat zeker een plakje vasthouden kan op een fine zek. En dan winnen ze wel weer helemaal voort. Die hebben we weer een schot. Het is meer een... ja, dat is heel Snits. Dat tegen af Akram. Dat kunnen we zo net zien. Dus Akram hoede maar naar 8. We noteren hem wel. Dus dan gaan we mooi slagen met hem straks. Ja, ik denk dat het Akram is. En dan jaren we even hoe de wedstrijd van het Huzum scootje weer. Hield Lemmer nog gewoon het zielen is. Dit gaat al hier heel rustig, maar we zoeken even jaren hoe de rust wie onboord bij Lodewijk Meter, Johannes Meter, ik zeg dat van Huzum. Veen, hele mannen en Drachten. Op een rijtje. Waar komt daar het beste uit?
Nou, de afspraak weer is het wordt wel houden, maar Weinig romte. ja. Nou, zeg je eens direct om die tonnen, dan mag Heerenveen als eerste, want die leidt binnen. Zowel bij wat zijn als de hele mannen als Drachten. We zullen het zo zien. De noem het treien van Joet is het Huizemerskoetsje. Johannes Meter. Van de morgen praten we Johannes en toen zei de stoof van nou, ik start als treien. Als ik als treien eindig je, ben ik tevreden. Ja, dan heb ik niks verleend. Maar het leek er in het begin net af. Nee. Wij kwamen uit die stad, wij een keuze maken. En we dachten echt, dat is de keuze. Maar dat bleek dus achteraf net goed te zijn. En volgens mij kwamen we vijfde, zesde. Iets in die geest. En toen we eigenlijk aan de rondzielen, ja, dan is het gewoon moeilijk inhalen. Maar ja, toen winnen we hier en toen draaide de wien wat. Dan kregen we dit, het lange sleet, het kruisrek. Ja, en dat ging heel erg goed. Die hebben de slagslijn op een zone mars, zei Gjeld. Dat klopt, ja. Maar we hebben hier, het achterstand hebben we weer omhellen. En toen hebben we rondjes van de mar en toen pakten we hem op. Nou, ik weet het net, ik kan het niet lezen. Hij ging zo heug en hut en het spul achter Del en we hellen alles in één keer. Ja, dus juist er een beetje bij van ik snap het ik net, maar misschien hij hem gewoon heel goed zielt. We zeiden van we moeten absoluut zo heug mogelijk gewoon houden. Nou, dat hebben we die en dat pakte zo mooi op. Dat het, nou ja, misschien hem wel zongen. We gingen zo volle heugen aan de rest. En toen hier, Grauw kwam maar goed de wal bij, dat moesten we naar de Del, maar we konden dan voorlang bij Del. Ja, dat werd eigenlijk al toen weer klaar. Het is alleen nog het laatste eindje, daar kregen we zo weinig wien. Het Grauw rent dus op een konsist, maar ja, die is dan krijg voor dus. En, nou ja, die had terecht het tweede plakje. Ja, want je hem zielden op het tweede plak, maar ja, je maakt hem waarom nou nummer 3 en Grauw is op nummer 6 al finishen. Dus dat worden die tweede, je worden treden. Tweede plakje is hartstikke mooi. Als de vlag in top zit elke dag, dan ben ik blij, hè? Beter hoeft voor mij net. Beter hoeft net, kom op. Nee, vlag in top, dan ben je toch 1 en 2 afdraaien? Dus dan kan je het inwijzen dan toch? Ja. Dat is al hier het negatieve ervan, hè? Oké. Nee, maar ik zie je even naar de topsportmentaliteit natuurlijk. Hè? Van altijd eerste worden willen. Nou ja, daar hebben we het wel eens vaker over aan. Dat je wil je elke keer verbeteren. Toch? En dat doen wij ik. En volgens mij ben we op de goede weg. En waar maak je nog volgend jaar rond Helmhout staan? Ja, nou, dat is toch ook op alles. Dus misschien is het ook al 4 door. Ja, nou dat is ook iets. Ik denk dat we daar misschien anders even naar goed toe moeten denken. Misschien wat hier en daar een neef benaderen is. Even 1 om 1 op tafel te zitten. En dat speelt het allemaal volgende maand voor je. Nou, dan geven we eens rustig wat denken. Denken we nou nog net toe naar? Er zal vast wel eentje komen. Komt vers goed. Ik zou hier maar lekker van genieten. En morgen het rommenwetter op. Morgen wat letter, hè? Ik heb even wat langer rust slepen. Kwartier op trein. Wist je dat? Ja? Ja, kwartier op trein, startskor. Ja, vorig jaar wie krijg ik oors volgens mij. Maar ik ben er wel. Dus ik hoop die werd te zien dan. We zullen het afwachten. Succes. Dankjewel. Huizem, Johannes Meter. Wol ik morgen weer de vlagen in top. En hij is er morgen nog bij. Zijn laatste hier. En ondertussen binnen er nog een heel soort scootjes die zelfs nog net in het kruisrak zitten, hè? Die nog finishen matten. Dus we kennen we even mooie liedjes slagen om de heren. Dat wel, want wij jaren je scoten, maar we weten net correct voor waar scootje het is, maar we weten 100% wis dat Ljouw het in is, Grout waar, Huizem is strijden. Allang waar kennen we haast mooi wissig iets zeggen dat hij fjouwer is. En de jouwer op een 5e plakje. Dan hebben we Akrum op een 6e plakje. En Snits op een 2e plak. En dan wacht je we even op de horenscootjes. Dan krijgen we nog natuurlijk Lemmer, Jennewoord, Starum, het Vinjawoord zijn, Drachten en de hele mannen. En Jennewoord is al om de tonnen heen. Die zit al in het kruisrak. En Sjurgens even, oh, de wien is weer helemaal op. Het Vinje komt je weer aardig ruimen. Is de hele mannen, denk ik, die geen kant uit kan. En gewoon tjen Drachten ondreeuwt. Dan ben je de hele middag ontwrakseling. En dan op laatst dan. Hij heeft 2 heel uur schild en dan lees je nog boord aan boord
bij de finish. De gong erin. Ja. De wat zijn we direct draaien, want er is direct wal. Maar daar leidt nog in voor. Die had het helm houdt er ook al dwars achter. Ze komen gewoon net door de wien heen. Dat is het veen. Ja. Ja, en dan kiest ik nog een drukker op het achterskip krijgen en dan gaat hij het in de wien. Ja, dit wordt het nog even. Dus dan vallen ik weer helemaal voort. Want als het vanuit stilstand weer op gang komen, maar dan verleiden ik een heel soort. Hè? Ja, het veen liet het dit wel opvangen te kennen. Als je op die de wien krijgt. De vak wel vol nou en zeil vol, dus zij zullen nog wel wat zielig kennen bij wat zijn. Heerenveen hoeft net z'n 4 natuurlijk, en die hoeft maar naar 14. Dat zal Jenne worden, denk ik, op het nieuwende plak. Het kort wat we krijgen. En dan binnen de laatste scootjes onderwijs naar de finish. En dat kennen we wel even lang door je. Maar het is dat laatste groepje wat onvierd wordt door Heerenveen die nou het beste eruit komt. Wat zijn erachter? Die kunnen we hartstikke maar een vraagteken noteren op dat plak. En daarachter raksel je nog de hele mannen. En drachten. Ik neem nog één keer mooi een slalomeren. Alle plakjes op. En dan Joen kun je hem wel even op de website van Omroep Friesland zien wat de definitieve uitslagen worden binnen. Maar op in. Mooi stip. Winnaar. Ljouwert. Tweede plak. Grauw. 3 Huzem. 4 Langwaar. 5 De Jouwer. 6 Akkerum. 6 Snits. 8 Lemmer. 9 Jennewoord. Nog net door de finish, maar luidt op het 10e plak de Zuidwesthoek. Op het 11e plak luidt het Heerenveen op het stuit. 12e op het stuit wordt zijn de hele mannen op een 13e en op 14e plak Drachten. En dan geven we naar uw wedstrijdverslag straks naar de nabeschouwing. Maar voor uw gele zit er even op. Piegeltank. Ja, en graag in. we jullie van de week weer. Bleeuw hingen, maar voor u, we gaan wij er nou uit. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Hayema Hielkema. Maar waar zullen we wel eens heen? Goeie vraag. Wat is nou in het Kapkawander? Nou, is het net een goed idee dat we de meesten zelfs veegje weer heen matten? Ach, waarom ik net? Nou, dan doen we dat toch? Kunnen we dit busje en dan vliegen we door heel Friesland. We komen erop! De 121ste Freulen, Harm Zuidema, van Ljouwert voor de opslag. Hij geeft voor nu. Brent Timmerman, zwaar gevoerd. Rory wint hier in Wommels. Omroep Friesland presenteert het SKS Scootjesiel. Ik ben helemaal in de weerstand.
Dit is een hele mooie dag. Ik snap er helemaal niks van. Het SKS Scootjeseizoen. Van sneu 3 augustus al, alle dagen live op al uw kanaal. En jongens, de gearvetting op tv. Scootjeseizoen bij Omroep Friesland. Simmery Friesland. We komen eraan! Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Hayema Hielkema. Je bent weer waarom hier in Jennevoort en we zullen nijpraten over die hele lange, maar toch wel zeer amusante wedstrijd hier bij Jennevoort. De tweede wedstrijd van het SKS-kampioenschap. Bij een prachtige winnaar, Aage Veldboom. Een prachtige winnaar, dat is Ljouwert. Ja, vind ik wel. En waar hier het eigenlijk alweer een beetje voor zijn? Ja, eigenlijk koers dat ik wel verzissen. Hij mocht als eerste starten. Hij hier oeral de vrije win. Natuurlijk het er onderwijs Wall Street hand. Want 2 en 3 binnen hem zelfs even naast hem geweest. Hij moest verdedigen. Maar toen er echt een keer vrij voort weer. Ja, maar hij zei zelf, het is zenuwslopend. Ja, maar waarom is het dan zenuwslopend? Want je kan vrij zielen zo'n hier zezen. Het is toch ideaal, als het mooiste plakje. Hij hoeft maar één foutje te maken. Één dikke vlaag van de voorkant. Chinnenkop. En die oren die kreeg hem mooi in het zeil. Dan is nummer 2 er samen weer bij. Dus pas toen er echt vrij weer, toen kon er mooi vooruit zielen. En zeg ik net meer zo angstig achterom van wij bloeien nummer 2 en 3. Maar in het begin zeg ik hem achterom, Sjeer. Ja. Peentjes zweten nemen we dat dan. Maar ja, je zou niks deze kinderen van het smelle wetter. Het is best wel lastig om in te helien. Hè. Waar kun je inhelien? Dan denk je van ik weet dat er een heel soort wisselingen binnen. Maar uiteindelijk binnen toch een heel soort skippen die toch nog behoorlijk wat mooie manoeuvres maken. Hè. En dat weer het mooie hier op Personenmar. Hier wie een echt prachtige slagen. En zelfs ik in de Volkertsleert. De ene die hoorde helemaal de lege kant aan. Maar ja, daar is het onjip. En dan zeggen ze de oren die het midden van de sleert hier, de Volkertsleert. En die scoden daar voorbij. En die oren scoden daar voorbij. En dan denk ik, ja jongens, daar op lege wal, in die onjipte. Dan ga je krek even de verkeerde keus maken. En dan kost het weer 2 plakjes. Zo is het eventjes voor u nou, want we hebben de uitslag nog net hielendal helder. Want ja, je moet er dus finishen op noemer. Dus dat maakt het al wat onoverzichtelijk. We weten in elk geval dat Ljouwert dus de beste wie Joert in deze tweede wedstrijd op bij Jennevoort. Vakgrauw, Huzum van Johannes Meter. En knap trouwens, hè, Huzum. Hartstikke geweldig. Jongen, hoe Johannes Jerre oer de zone maar. Hij kreeg eigenlijk een vlaag in dat zeil en hij stuurde hem omheen. En hij zat, ik denk 3 of 4 skippen voorbij. Ja, werkelijk. Ja, dat zijn mooie acties. Dan komt Langwaard, De Jouwer, Akkerum, Snits, dat we het nou hebben. Maar het is wel een beetje mijn slag om mijn Erem. Snits, Lemmer, dan Jennevoort. Jennevoort, dat ik nou heb op het joggende plak. Hij wil hem graag revancheren, Siebre van Terwisga. Had er dat niet in? Nog net echt. Nee, nog net echt. Er moet gewoon harde wind komen en vrij wetter. En dan zul je wel weer even een keer wat zien laten. Nou, dat hoop ik dan. Want we hebben dus nu Grauwhoorn, we hebben de Veenhoophoorn en we hebben Jennevoorthoorn. 3 keer op het smelle wetter. We gaan nu het echte grutte wetter aan op. Dan ben ik gewoon die zeggen van nou begint het echte ziel. Des is toch, dat je een beetje kennen, het absoluut net mee eens wezen. Nee, wat was het van de mediesjongen? Och jongen, wat is dit skipperjen? Wat vregen van die skippers en die bemanning. En dan werd een stag en dan werd een slagje. En is het misschien wel lastiger of dreger om hier op die smelle wetters te zielen als op het grutte wetter? Ja, volle dreger. Ja, morgen op een snitse maar gaan ze alle keer erom te. En ze kunnen hun slagen kiezen en ze kunnen hun slag houden. En hier is maar amper onderwijs. Ja, en dan moest weer rijden, want er komt er weer een oren. Of de zit weer bij de wal, of de zit op een droegte. Nee, dit is volle moeilijker. Ja, toch zullen gewoon skippers, ik denk eigenlijk de meesten, wel blij wezen dat het smelle wetter er nou op zit. Ja, absoluut. Dat is altijd zo. Jennevoort hebben we hand, de Veenhoop hebben we hand. En nou morgen naar de snitse maar. En daar krijgen we mooi een wedstrijd maar een start. Een echte start van oude lijn. Ja, en dan willen ze altijd heen naar die 3 wedstrijden. Ik weet wel, het zijn nog al je net zo volle, want we beginnen pas al te loeken. Nou ja, 4 wedstrijden eigenlijk. Maar als je dus nou al zorgen naar de top van het klassement.
Grauw 2,9, Ljouwer 3,9. Je wil zo min mogelijk strafpunten hebben als je het grote wetter opgaan. Ik denk Grauw en Ljouwer, nou, die zitten in een fauteuil. Ja, een riante positie als je maar zo weinig punten hier van de eerste 3 wedstrijden aankomen. En dat je dan morgen op Snitsen maar gewoon reaal beginnen kennen. Van Douwe Visser weten we dat natuurlijk. Want we weten dat het een hele goede skipper is. Hij is al 6 keer kampioen geweest, mooi met Grauw. Maar van Willem Zwager, wat vies daarvan? Geweldig. Geweldig. En die jongens Aaron wint er goed onder het skip sleutelen. En ze kennen ik zielen. Het hele skip is verbouwd. Ja, en een goed team erop. En ik ga jongen, de adviseur, Jens Jongsma, niet gering. Dus nee, dat zit al even voor elkaar daar in Ljouwert. Je is vlak achter u. Ze hadden Saffel een sleutel. Volgens mij zei Willem Zwager het enige wat er nog op zit. Wat hetzelfde beleunen is, dat is de mast. Ja, maar goed, dat weet ik van orenskip en ik. Het is maar wat zijn. Het is een geweldig soort ondien. En ja, die vaart nog net samen even naar de voorrijn. Dus het is net altijd zijn dat geweldig ons skipsleutelje, dat automatisch resultaat garandeert. Zo is dat. Aangeviel Veldboom. Voor Intermie aangeviel Beam. Maar ik deed dankzij ze. Ik vond het super leuk dat er weer is. Nog even een schotje voor de boeg van morgen. Dan starten we trouwens letter. Hè. Net 2 uur of 10 minuten nu 2, maar kwartier uur draaien. Ja, omdat er hutschilderij is op Snitsemar, vanwege de Sneekweek. Dus beginnen wij echt wat letter. Wij beginnen dus kwartier vart draaien maar uitzending. En dan is de start dus 10 minuten uur draaien. Dank, Aag. Ik vond het bijzonder leuk dat er weer is. Even een schotje voor de boeg. Waar wint er morgen? Wat zei Arjen de Farmer? Ik denk dat morgen, nou zeg eens een gokje dwan. Snits op eigen thuiswetter. Natuurlijk, waarom ik net? Ja. Waarom ik net? Snits op eigen thuiswetter. Wij zijn trouwens morgen XC's krijgt op de televisie te zien om kwartier van te rijden. Dat is net op de televisie het alles te krijgen mooi. De Freule, de jongenskitser, de kitserij die te verkeerd wordt in Wommels. Wij zijn dus te zien en te volgen. Alles is te volgen op de livestream van Omroep Friesland. www.omroepfriesland.nl. Ons Safir. Deze tweede wedstrijd bij het SKS Scootsezielen van Jengerwoord. Morgen dan zijn we dus in Ter Henne live te zien op de livestream. Om dan. Dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Draaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema.